Goedemiddag en welkom vanuit Grauw. Hier vanuit de vierde I als de start van de nieuwe kampioenschap SKS 2024. Waar wordt de opvolger van Douwe Visser van Grauw? Of krijgt hij wel een opvolger? Dat is vanzelfs de grote vraag. En daar zullen we nou op vooruitblikken. En dat doe ik mooi Roelof Bouwmeester. Roelof, welkom. Ja, dankjewel. Mooi. Mooi om hier te wezen. We zijn niet kijken in elkaar van. Het bloot toch wel een heel bijzonder mooi evenement. Ja, ik vind het echt fantastisch. En ik weet niet dat het komt door je Friese achtergrond of het zien, maar kom je er onrijden en dan bij de treintjes de meest mooi stwoltje en de Frisian Queen wordt inladen en dan kom je er op de mar. Ja, dit bloot fantastisch om te zien. Mooi dat je hier bent, want je bent natuurlijk bondscoach. In het bij het Zielboen. Dan ben je vooral dwande onthouden met de opvolging van die zus Marit Bouwmeester. Ja, dus ik coach eigenlijk dus een Marit die werd nog net als het strokje, dat hing er nog een beetje om, maar er zit natuurlijk wat talent achter. Eigenlijk twee dames, eentje heel jong talent, die wint een soort bij de jeugdwedstrijden en een wat ouder die al 2 keer op het podium op WK staan had. Ja, en die maakt probeert je om in die voetstappen van Marit te stappen uiteindelijk en daar help ik ze bij. Zeker, en dan komt aan het eerste grote toernooi is dan het EK in Zweden. Ja, dit hier het WK in China gewoon, in Maaien. Wat heel goed ging, beide dames top 10. Wat voor hun een prima prestatie weer en het EK in Zweden door 2 weken. Mak helaas lemmer voor geen litten, maar goed, dat is even net oors. Dat is net oors. En dat is wel mooi dat de Joet wel bij bent. De eerste keer voor die de start van de SKS hier in Grauw. Dat woedde ik heel graag. Ja, ik wil dit heel graag, want dan heb je een beetje nog die spanning en je weet het nog net en wie gaat het goed van. En je had alle verhalen wel en ik had wel mijn favorieten en je had de subfavorieten. Dus ik kan ook krijgen een scootjepool invoert. Maar ja, alles kan nog. Alles luidt hier op me. Dat is wel mooi van deze wedstrijd natuurlijk. Alle fleurige gezichten. Elke die denkt inderdaad nog dat ze kampioen worden kunnen. Maar de meeste mensen, als je ze vreet, zeggen ze toch eigenlijk alle jaar Grauw is de gedoodverfde favoriet. Ja, en statistisch klopt dat. Hè. Dat laatste 4 keer woen volgens mij. De laatste 3 keer op thuiswetter woen. Dus ze mag ze wel als favoriet opschrijven. Dat hebben ze bewezen, dat hebben ze verdienen. Maar Ljout, Heerenveen, echt een hele goede stap. Ik zou bijna zeggen, 3 topfavorieten. En als ik heel even waarom denk op vorig jaar in Starum, hadden we misschien wel de eerste lietse barsjes in het harnas van Grauw. Dus wie weet. Wat winnen dan die barsjes? Nou, in Starum kwamen ze vorig jaar en ze hadden fantastisch hield. Ze hadden toen heel duidelijk wonnen, maar voor de mensen die het net meer weten, daar weer die onervaring bij de onderste tonnen, waar onder drachten bij belutsen weer. Daar kwamen ze goed bij. Daar hadden ze toen een soort punten. Eigenlijk lag de hele wedstrijd in de plooi om het kampioenschap spannend te maken. En na die wedstrijd weer gebeurd. Hier Grauw woen. En wat wie er, wat als. Hè? Wat als. Het telt alleen net, weet ik. Maar wat als dat oorsroen weer. Ja, en hopelijk hebben we dat dit hier, Sjen. Wat als. Ja, want de Zuiders, Grauw is dan de uitsprutse favoriet. Maar die 2 outsiders, die 2 eigenlijk echt grote koershouders van de titel. Heerenveen en Ljouwert. Pakken we eerst Heerenveen erbij. Heerenveen is een beetje het dreamteam. Hè? De Galacticos, het Real Madrid. Ze hebben een heel soort kunde onboord. Maar natuurlijk ziet ze Brouwer als skipper. Maar zijn broer, voorop. Bij de Fok, Harmen. En dan heb je natuurlijk nog de beide adviseurs, Heid en Zoon, Jens en Jaap Jongsma. Ja, en Trinken net 40. Trinken midden op het skip. Dus hast de familiebaan in de hardline, zeg maar. Mooi vertrouwen. Kun je blind op sturen. Ken elkaar al 40 jaar, 30 jaar. Hast de kennis. Hast de zeilmakers aan boord. Materiaal. De kunde. Ziet ze is al 4 keer tweede worden. Altijd nou net gebeurd. Dit moet het hier wezen. En ja, hoe beter dan maar deze ploeg de strijd aan te gaan? Is dit een dreamteam? Ja, ik denk dat ze een fantastische ploeg gaan. Ja, wat ik zei, vorig jaar hadden ze natuurlijk een moeilijk jaar. Maar de emoties maar te leiden van hun huid. Nou alle bij elkaar op het skip. Frisse moed weer, wat minder beladen dan verleden jaar. Ja, dit is een hele grote kans voor hun om dit hier eindelijk die eerste prijs te pakken voor Sietse als skipper van Heerenveen. Ja. Maar misschien zou je nog steeds kunnen. Krijg wat de volle kapiteins op je skip, dat is vreemd om problemen. Ja, zou ik het uitlezen? Ik denk het net. Ik zou het uitlezen als haast op elk plak op het skip mensen die weten wat ze doen moeten, die is net hoe ze te vertellen. Dus in plaats van dat ze onsturen mast en de vertraging op zit, kunnen ze zelf beslissen, kunnen ze zelf inschatten. Ik verwacht net dat dat een probleem is. Jens Jongsma, de adviseur dus nou bij Heerenveen, wie vorig jaar nog adviseur op Ljouwert. En Ljouwert, dat is een ambitieuze ploeg, hè? Nou, Ljouwert is mijn derde topfavoriet eigenlijk. Volgens mij had hij een fantastische organisatie staan. Ze is maar mooi bestuur, mooi financiën, een mooie organisatie. Dat zit als een hoers. En soort yield. Nou, daar liep het op. Ze hebben in ieder geval mogelijkheden. En ze handelen er ik nooit. Ze ben ik net te beroerd om dat in te zetten. Ze hebben een skipper die heel graag wil, die fanatiek is. En ze had dit hier, een mooi Pieter Jan, een nieuwe adviseur.
Pieter-Jan Postma, Olympische ondervinding. Olympische ondervinding, zelfde soort ziel, komt van de maar ook ondervinding als adviseur. En dat moest ik net onderschatten, want die had nog 2 traaien bij Langwar achterop staan. Net onverdienstelijk. Dus ik daar is ze, ja, dit is het hier dat het gebeuren moet voor jou. Want eigenlijk, voor zowel jou als Heerenveen, zou het zinvallen als ze net kampioen worden. En ze zijn... En dat zeiden we terwijl Grauw de laatste 4 of van de laatste 4 keer woon had. Dus ja, het werd een fantastisch toernooi. Vakanties cancelen, je net daar. Je gewoon naar het scootje tegen Silta. Ja, maar het wordt ook een hele spannende strijd. Dat hoop je in elk geval. Ja, de laatste treien hier. Woon Grauw hier op het eigen thuiswetter. Maar van de morgen die we natuurlijk ook eventjes bij Arno Huusman. Hij is de wedstrijdleider hier op Grauw. En we vregen aan hem wat voor wedstrijd hij eigenlijk verwacht. Nou ja, wat wordt het? Ik ben heel benieuwd naar de Wien. Wat de Wien bleef staan en wat hij doet en in welke richting. Hij is nou Zuidwest en dat verwacht ik dat wordt zo bleef. Maar goed, de kracht is wat wisselvallig en ja, ik ben heel benieuwd. Dus wat voor wedstrijd? Ja, ik hoop een hele mooie, spannende wedstrijd. En wat wel mooi is nou met deze Wien, dat we een heel lang cruisrak hebben op de IE. En dat is natuurlijk wel spannend. Dat zit er wel wat in de wedstrijd. Ja, want Jim hebben bij deze Wien een route deadline, of die Lyceum dadelijks deel. Wat voor route wordt dat? Ja, dat is baan F, route F. Wij hebben hier 8 baanroutes op Grauw, afhankelijk van de wienrichting. Nou, je wordt dat F, de Zuidwestbaan. Dus dan starten we op de I. Dan zit de bovenste tonnen, de gele top, die loopt bij Peen. Dan gaan we weer naar de Pikmar, hebben we hier een cruiserak en dan weer rond naar de I. En zo is het eigenlijk steeds een zandlopertje, maar dan wordt natuurlijk hoe 2 marken verdeeld. Hè? Ja, maar wat eiland zit er tussen hier in Grauw. Ja, precies. En net als zandloper die het meestal soms went binnen bij Staverend, voordat het die vergissing in het leven roepen wordt. Ja. Ja, dat zei wedstrijdleider Arno Huusman. Ja, wat vies jou eigenlijk van de baan? Staat ze hem 3 in line hebben? Ja, ik denk dat deze weerrichting voor de commissie hier de beste is die ze haar kennen. Want als je hier op de IE waar wij zitten, had een mooi eerste cruiseak in ieder geval. Daar werd een heel groot deel van de wedstrijd dicteerd, denk ik, dat eerste rondje. Maar ook daarna zitten nog wel wat slagen in. Dus volgens mij beter dan dit keer ze het eigenlijk net krijgen. Maar de start is toch altijd cruciaal? Nou, de start is cruciaal. En zeker op dit nauwe wetter. Als die een keer voorop luist, dan is het best moeilijk inhalen. Dus de start is 100% cruciaal. Wat ik wel interessant wordt, de eerste tonnen hier achter mij, die moet ze rechtsom ronden. Dat betekent dat de boord die op bakboord komen voorrang hebben. Vorig jaar zagen we daar wat protestsituaties waar mensen elkaar een beetje van de hoek halen. Is dat goed Fries, weet ik niet. Maar mensen sparen elkaar daar een beetje. Ook omdat het 2 mensen uit dezelfde familie weer. Ik ben benieuwd hoe dat dit hier is. Wat voor situaties we bij de eerste tonnen krijgen. Ja, maar dat zou misschien al grote consequenties herkennen. Ja, en misschien is het al hier nog wat rustig aan, gelijk bij de eerste tonnen in de allereerste wedstrijd. Nou, dat is het. Vorig jaar had ik me daar al leuk om maken. En dat is net helemaal terecht misschien. Ook zo is het altijd gewoon jongens, zielen, mes in de bek. Nou, net per se mes in de bek, maar wel volgens de regels. Dus als je een regel uitreedt, dat kan gebeuren. Daar zit een straf voor, dan kun je een vlagje eisen, krijg je een paar strafpunten, niks aan de hand, je weer verder, lieke goede vrienden. Maar we hoeven net erop te anticiperen dat je een regel uitreden mag en dat je daarmee voortkomt. Dat vind ik net kind. Dan moet je net een wedstrijd zielen. Maar je gewoon lekker toch je maatje, prima, ik goed. Maar daarvoor heb ik geen regels. Dus ik hoop dat dat iets scherper, net asociaal, maar iets scherper nog veel meer. Zullen we even jaren naar Jan Jongman, even hoe de waarsomstandigheden. Want ja, het waar is natuurlijk altijd vreselijk belangrijk. Hoe komt het mooi de Wien? En we hebben volgens mij een limited edition van Jan Jongman. Nou, daar komt hij weer. Het eerste echte, exclusieve, originele SKS Waarberucht van 2025. En hoe ziet dat eruit? Nou, we hebben vanmorgen nog een Zuiderwien en er stond net een soort wien. En die bedoelt vanmiddag gaat de wien onwel het Zuidwesten daar hebben 2 treien. En er zit dus even een uitzicht gezien van 4 en meer is het net. En met die temperatuur van zo'n 23, 24 graden viel het brodzig en hier aan. Nou ja, zeg eerst, we kunnen je te trosten wel losgooien. De trossen kin los, dat zei Jan Jongman met het waarfruitjoch. Het waar wat zo belangrijk is natuurlijk bij deze eerste wedstrijd van het SKS-kampioenschap. Nog één feitje, wat ik even naar Bob uit helje wil. En dat is Douwe Visser, we nemen niet correct al, de skipper van Grauw. Hij is de enige skipper van de hele vloer die het weet hoe hard het is om kampioen te worden. Alle andere skippers die hebben dat gevoel, die hebben dat nog nooit meemaken. Hoe belangrijk is dat? Is dat echt een vaardeal van Douwe Visser? Ja, 100%. Ja, want je moet leren winnen in sport. Dat is net zomaar zo. We zeggen krijgen, Heerenveen had alles in hoers, alle ingrediënten binnen. Maar je moet wel weten hoe je het bij elkaar gooien. En leren winnen is daar één van. Want stel je voor, dat is nou een van de skippers die dat net, en dan was het heel graag. En na 8 wedstrijden is het bovenaan. Hoe is het naar bed?
enthousiast, maar een beetje zenuwachtig. En voordat ze het wist. En dan helpt die ervaring gewoon. Weet je gewoon, nee, blijf rustig, blijf simpele dingen goed, want doch wat we normaal doen. En dan kom je uiteindelijk wel boven. Maar dat vertrouwen in dat proces, dat moet je wel leren. En ja, als je het al 8 keer dingen hebt, dus absoluut een voordeel. Absoluut een voordeel. Er zijn trouwens echt 4 debutanten. De Lemmer is daar in van natuurlijk. Drachten, Langwaar en Huzum. Je zoen deze kinderen bij de Lemsters. Er is net hier zo heel volle verloren. Want de bemanning is hetzelfde bleun. We hier natuurlijk Albert Visser. Dat wie jarenlang wie de skipper van de Lemmer. Die het nou van plak ruilen. Maar zijn zoon Jasper. Dus eigenlijk is er net zo volle verloren. Dat lijkt me echt een voordeel. Ja, en ik weet het net zeker. Ik zit er net helemaal in. Ik hoop eigenlijk dat er wel wat verloren is. En dat bedoel ik net negatief hoe het weer. Maar je hoopt een mooie nieuwe jonge skipper. Dat hij ook nieuwe energie brengt. Een beetje dat jeugdige, baldadigheid wil gaan zeggen. Gewoon vleen erin, Sjubelwerd skipstrand. En als hij dat erin krijgt, zonder dat hij die grote fouten maakt. Dus als hij nooit hem een beetje behoedt van de beginnersfouten, zeg maar. Ja, dan ben je voor mij een van de outsiders. Toch, als debutant zijnde een outsider. Toch als debutant zijnde, ik denk, ik had 3 outsiders en daar is Lemmer er in van. En dan is inderdaad de jeugdigheid van de skipper, dat is dan meer reden om te zeggen. Ik denk net dat ze winnen gaan. Maar als een van mijn 3 topkandidaten een foutje maken, dan denk ik dat ze een goede kans hebben om op het podium te komen. En wat ben nog die andere 2 outsiders dan? De andere 2 denk ik aan Snits. Snits had een mooi proces omheen. Ik denk de skipper had altijd... Ik ken hem net persoonlijk, maar... Jappie Visser. Ja, die had altijd mooie interviews. Volgens mij had hij een hele mooie, positieve, procesgerichte manier van opbouwen met dat team. De mooi wat misging, daar wordt van leerd. En dat is juist verbeteren eigenlijk. Ja, en dit is zo samen het IWS kennen dat ze wat minder foutjes maken. Iets minder daarvan leren en mooi doen. Dus die hak heeg. En ik denk dat Jouwer hier is om in de gaten te houden. Want die gaan als de brandweer qua snelheid. Vorig jaar had ik ze in het commentaar regelmatig... iets kritischer aansprutsen, omdat ik dacht dat ze gewoon slecht zien. Ze nou slechte boeirondingen, rare beslissingen. Haar nieuwe adviseur. Als er een beetje wien is, ik denk wel dat het skip wat wien nodig had. Ja, ik kan zo op het podium staan aan het eind van deze 2 weken. Nou, dat zijn dus de outsiders. Dan nog even over die debutanten. Want er binnen een peer, hè. Dus zou dus eigenlijk van die 4 debutanten heeft nou het meest vertrouwen in de Lemmer. Wat kies ze over die oren? Had hem Hoekstra Biggelix van Drachten? Ja, vind ik moeilijk. Die had, denk ik, van de debutanten het minste ervaring als skipper in ieder geval. Die had wel een heel soort ziel natuurlijk. De laatste jaren wat minder, maar wel eens opstappen erbij betrokken. Wel fantastisch hoe dat past in de familielijn. Hè. Mooi huidpaken, oerpaken. Dus fantastisch dat hij op het skip zit en skipper is. Als persoon pakt hij het denk ik goed aan. Probeer het te leren, probeer het goed te doen. Ja, ik verwacht je wel dat hij in situaties komt. Vooral hier, Veenhoop en Jenne Woord, maar dat smelle wetter. Die had hij nog nooit jaren zien. Dus het zou mij net verbazen dat hij een foutje maakt hier en daar. Maar dat is hem eigenlijk op voorhand al een beetje verjoen, als hij er maar van leert. Ja, en hij heeft nog Andries Brouwer van Langwaard. Die had natuurlijk wel ondervinding benammen in de IFKS. Sterker nog, is 2 keer kampioen worden bij de Lize A-klasse. Hij weet dus wel hoe het is om skipper te wezen. Hij weet hoe het is om skipper te wezen en hij weet hoe het is om te winnen. En dat is wel een voordeel. En ik weet net dat het heel oors is in de SKS. Als natuurlijk, ja, wat ik zei, die eerste 3 of 4 wedstrijden ben echt oors dan de IFKS. Maar ja, je wint echt, volgens mij wint in de Lietse A met Gautum. Ja, die winst ik net zomaar. Dan moet je gewoon de beste wezen voor een weekend. En als je dat 2 keer doet, 3 keer doet, dan kun je wel iets. Dus ja, ik ben daar heel benieuwd naar hoe die het wangeert. In het vastseizoen ziet er al wat mooie resultaten in ieder geval. De laatste debutant die we dan nog even bij de kop pakken matten, dat is Sietemeter van Huzum. Ja, die het zelf in de media zijn van, ik denk het wij laatste worden. Daar spat de ambitie nog net echt van oh. Het is natuurlijk de debutant, maar de meeste ervaring. Had al jij er in de SKS Shield. Maar ik hier inderdaad voor de het krantartikel in de Ljouwte krant te lezen op de vraag wie wordt het minste. Dat hij maar stipt zichzelf op inzetten. Dus ik dacht, ja, het is wel... Ik zei ze, grote kans dat zij het net goed wangen. In de voorbereiding hadden ze net mooi die. Ze binnen net zo volle bij West. Ze vinden het vol prima, liekt het. Misschien wil ik je op uitsketten, weet ik net. Maar als mij vraagt wie krijgt het regen en wie naar de onderste regionen, dan ben ik toch bang dat ik Huzum zeker maak. Nog één oordenkje, want dan is nou natuurlijk analist bij US en daar ben we Tiege dankbaar voor. Maar dan is het echt benaderd om adviseur te worden bij jou het. Nou, ik heb wel meer gesprekken gewoon oude winter. Dus zo nou dan... Ik is gewild, dan is de crème de la crème. Nee, dat net. Maar je had natuurlijk wel, en dat is wel logisch. Ik zit hier elke keer te verkondigen alsof ik er verstand van had. Ik maak het commentaar beneden was zo nou dan. Ik heb affiniteit met Scootsershield. Maar Rolf, daar heeft er echt verstand van.
Nee, ik snap wel dat mensen bij mij uitkomen en denken van, laten we zeggen wat hij vindt. Maar ik wil het helemaal net kennen, dus begrijp me vooral niet verkeerd. Zet mij op zo'n skip en alles kan misgaan. Wat dat betreft is het makkelijk hier voorop een beetje lullen en zien hoe het komt. Dan ben je toch wel benaderd toch jou om daar adviseur te worden? Ik ben bij jou in West voor een gesprek om te jaren wat ze wonen en we hadden er even over gaan. Maar het past ik helemaal net in mijn privé situatie. Dus dat is ik. Wat dat betreft ben alle gesprekken die ik heb met verschillende organisaties, hè, hartstikke leuk. Maar die eindigen eigenlijk altijd met, ja, je moet dat goed doen of net. Want vergis die net, hè. Het is net alleen nog deze 2 weken. Deze man die door het voorseizoen, die door het onderhoud van het skipmachine, die trainen door de weken of sommige scooters in het weekend. Ja, en ik vind als je dat doet, als je ervoor gaat, dan moet je het echt goed doen. En minimaal voor 2-3 jaar. Want ik zei, krijg ik al, debutanten die maaien wel eens een foutje maken. En dat geldt ik voor debuterende adviseurs. Dus als je dit doet, 2 jaar full commitment. En ik hoop dat dat er ooit nog eens van komt. Nou is het natuurlijk, nou denk ik net wel, want toen is dat EK, maar die talenten bij het zuurboen, wat in Zweden is. Dus toen is het eigenlijk nou net combineren. Nee, precies. Dus dat weer een heel leuk gesprek, maar een hele kwarte discussie wat dat betreft. Dus van Willem Zwagen, we kunnen lang praten, we kunnen kwart praten, maar het gaat net terug. Nee, maar nou, het wordt nou een beetje verbaasd. Want ik weer toevallig bij jou voor een presentatie voor de haardsponsor. Dus dat weer eigenlijk meer een toevallig iets van omstandigheden dat we elkaar kennenleerden. Ja, en ik ben gewoon heel geïnteresseerd. Ik vind het wel leuk om de verhalen erachter te jaren. Dus hoe langer je mooi in, hoe meer je jaren, hoe zo'n organisatie in elkaar zit, hoe de skippers ermee omgaan. En dat weer gewoon leuk om even te zien. En volgens mij hebben we niet correct het 10 minuten schot. Dat betekent dus dat we aan zijn losgaan. We gaan er even uit voor de reclame. En dan komen we natuurlijk zo gauw als mogelijk bij jou weer waarom voor het wedstrijdverslag van de allereerste wedstrijd van het SKS Kampioenschap 2024 hier op Grauw. Ontaast. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. In 2013 richt ik met een groep vrienden Welcome to the Fitted op. Het groeide uit naar iets wat heel veel waarde had voor duizenden mensen. En voor mij. Het werd een plek waar ik vrienden voor het leven maakte. We wilden nooit meer naar huis. Als het hier op een festival kon, dan kon het toch ook in de echte wereld werken? Maar wij wilden niet geld verdienen, we wilden geluk verdienen, weet je wel? Op een gegeven moment werd die energie steeds minder. Dat voelde ik gewoon, omdat ik alleen maar met shit bezig was. Ik was gewoon een beetje de minister van shit aan het worden van Welcome to the Village. Het festival bezweek onder regeltjes van anonieme juristen en mensen die riepen Not in my backyard. Ik snap niet dat iets als Welcome to the Village niet kan bestaan. En dus gaan we op onderzoek uit. In gesprek met mensen over waarom het er niet meer is. En hoe het dan morgen verder moet. Omroep Friesland presenteert het SKS Scootsseizoen. Het SKS Scootsseizoen. Van sneun 26 juli aan, alle dagen live op al uw kanaal. We houden je de hele dag vol slijn op berichten. En jongens, de keervetting op tv. Scootsseizoen bij Omroep Friesland. Simmer in Friesland. We komen eraan. Oh, wat een klapper. Oh. We zullen wat nice man. Op alle wedstrijddagen van het SKS Kampioenschap komen wij met de Omroep Friesland Scootje podcast. En de meesten die zeggen nou al, oh, wat een klapper. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Welkom waarom hier bij Grauw op het wedstrijdwetter van de SKS. De allereerste wedstrijd hier op Grauw op de vierde hier. Hier is Assen de start. En elke nien die had het maar over die ene favoriet. Ze wonnen al 3 keer achter elkaar. De laatste 3 hier op het eigen wedstrijdwetter. Dan heb ik het vanzelfs over Douwe Visser en zijn bemanningsleden van Grauw. Is dat Joert Wessa? Dat is vanzelfs de grote vraag. Het wedstrijdverslag komt Joert van Geertje de Vries en collega Ilke Dijkstra. En jongens, ja, ik ga eigenlijk een vraag aan Jim. Denken Jim ek dat Grauw de uitsprutse favoriet is? De uitsprutse favoriet voor het kampioenschap?
Ja, ik denk dat het zo is. En ik zou willen dat het oors wie. Want we vinden eigenlijk alle keer dat er ik wel eens een oor winnen mooi. Maar ik denk dat Grauw de grote favoriet is en het te klappen scootje. Zelfs de laatste 3 jaar wie het kampioenschap al voor Grauw. Douw Visser en Simon daarvoor ik al 5 keer, al 8 keer kampioen worden in de SKS. En alleen nog Douw Visser van Snits nog een keer kampioen. En Ulbe Zwager senior, de oorpaker van Willem Zwager. Maar alle kampioenschappen die hebben we vaker op de hoogste treden staan. Maar Roelof, die zei ik al, de concurrentie het absoluut net stilzitten. Heerenveen en Ljouwert, die willen ek tot de favorieten rekenen. Ilke, justo dat ik zo? Ja, wis. En, maar ik vanmorgen even repeteer met Douw Visser van Grauw bij de routebespreking. En ik stel hem de vraag van, bist ik nog lieke zenuwachtig als die eerste jaren nou hij zei, nou die scherpte gaat er net al. En vooral met dat we de resultaten over nu horen sjuggen, daar worden we weer erop prikkeld. En zo gauw als ik dat verneem dat traag je, dan kan ik wel ophouden. Dus ja, het is absoluut hun favoriet. Ja, en hij neemde ik al. Zelfs Ljouwert, hoe het dat schip zielt. En nou ja, het dreamteam. Min Friesk. Maar ja, daar is 4 minuten, Scott trouwens geeft. Ja. Dus ja, het dreamteam van Heerenveen bedoelst de gebroeders Brouwer aan boord en ik Trinke Brouwer, de zus, die zit op het middenskip. En dan ik nog 2 adviseurs. Ja, de vraag is die zelf dan toch ik een beetje, is het net te volle? Het ben wel wedstrijdzielers. Dus, en ik, Jens zit wel eens bij Hoyt in de boot. Ik mooie sectie kwadraatzielen. Dus ik, zoals wij die vraag al stellen, is hem zelfs ik al steld ga. En nou ja, het is ik maar even van, gaat het de eerste paar dagen even een beetje goed, dan haast het vertrouwen al. Of krijg ik gelijk al even een deukje en kunnen ze dat dan hoe winnen? Daar ben ik wel benieuwd naar. Ja, dat is de vraag. En ja, Joert, dus die eerste wedstrijd op Grauw, zeg ik dat alle scootjes haar kleermaatje voor de start. Want het is nog, door heeft de timer maar in. Het is nu nog 4 minuten ont de start. En ze zei ik altijd, de start is 80% van de wedstrijd. Daar bestaat het mee eens, Ilke, hè? Nou, ik doe zelfs hier wel te zeggen op Grauw 90%. Want hoe sneller het wetter, hoe lietster het wetter, hoe belangrijk als het is om voor te wijzen. Nou hebben we Joert het gelok, dat zei dus ik al even in de dat het die Zuidwestenwind is. Lang cruiserek. Een heel lang cruiserek. Dus er zit meer avontuur in. En we hadden hier, ik was mooi maken, nou, dan wie het haast. Carouselzielen, zoals ze dat dan nemen. En dat hadden we in richting deze hoek staan bleef en het liep het erop, want de procedures links zetten voor de meesten modificaties thuis, het is baan F. En ja, dat belooft een hele mooie dag te worden. Ja, we zitten een paar minuten voor die start. En dan is juist dat die scootjes alle keer bij die startlinie del zielen. En positie kiezen. En elke die een het al wol in de holle werd die zitten wol. Maar ja, dat moet zelfs maar correct uitkomen. Want als een oor die de orenkant uitdrukt, dan slag het dat correct we net. En dan kun je correct een hele minnenstart. Meestal is de start bij de 4 tonnen van het startskip A is de beste start. Is dat nou zo? Ja, het is nou net de season eerst. Dus het is altijd een je nou zien op de wien en hoe de vlagen binnen van waar is het beste. Maar als je het pinnend nemen ze dat ik wel. Dat is deze tonnen die we nou in beeld zeggen. Die was ter haast de best vrij snel bij de wal. En als je bij de wal bent, dan meest als tenminste naast me koolhuist, boord aan boord, zoals dat in je meeste oren onroppen van jongens, ik ken het verder, een hindernis nemen ze dat. Trodde ja. Dat mag normaal natuurlijk net, als je midden op een maar binnen. Maar hier dan wel. En dan luist je niet een keer boppers de hele flow uit. En dan krijg je nog een loekende wal, nemen ze dat. De wien gaat er wat heekser op de wal staan. Dus de kerst wat scherper. Maar wij zitten ondertussen op 1 minuut 42 van de startlijn. En de eerste die
Dreeuwen al op de startlijn aan. Redelijk betiet. Een heel soort die toch onder bij het stadskip positie kiezen. Daar wij zielen wollen. En we zeggen ik dat ze de vak al zwabberie litten om net de volle gong te krijgen. Om net te betiet hoe die start te gaan. Ja, dat is ook altijd de vraag van starten ze niet een keer goed. Of krijgen we een valse start van één of misschien wel meerdere scootjes. Ja, dat is Sjen hoe dit gaat. Je zullen de hele Ze binnen op mannen. tiet, ze binnen betiet. Ja, ze binnen aardig op het tiet. Ja. Het is nu nog een romme minuut. En ze lezen al op die startlinie. Ja, dan moeten ze bij die startlinie Del zielen. Grauw is al heel vier ervoor. Ja, en Grauw die zit in het midden. We zorgen nog de hele tijd van tonnen en tonnen op de startlijn. Ja. Dus het betekent dat we nog wel eens een keer een lijn hadden. Het gaat ik al wat omheen. Het is ik haast traditie om vals te starten trouwens. Ja? De eerste start op Grauw. Ja, maar vorig jaar weet ik nog wie het niet een keer goed. Veen is er al heel dicht op. Nog 30 seconden, ja. Het nou is even shift. Veen had wel de mazzel dat er onder een gatje zit. Net de mazzel. Waarschijnlijk had ze me opzag. Die kan al vallen. Die kan al afvallen. Ja. Maar die mat ik. De hele man is er al doorheen. Ja. Dus dat gaat al net goed. En de wien is even heel matig, ja. Nog 10 seconden. En onderin daar zijn alle spiskoetsjes die worden omheen gedrukt. Ja, daar gaat het al mis. Want de hele mannen, ja, wat zil die nou? Die gaat door de wien. Maar ja, dat kent er helemaal net. In je Scots. En nou ben ik benijd. Er maakt meer. Dit gaat er onderin bij de pinnet helemaal fout. Maar ik geef helemaal niks. Ze liet ze starten. Liekt het? Nee, daar is een schot. Ja, het is een ongeldige start. Dus we beginnen. Machine allen weer om. De rede ton. Jitte Bob Mien. Algehele valse start. Nou, dan krijgen we de hele procedure weer op een ei. Aansen dan gaat die rede bal die gaat uit het wand van het startskip. En dan krijgen we weer een schot. En dan krijgen we het 4 minuten zijn. Dan wachten we net weer 10 minuten. Maar dan krijgt even jedder. Ja. Nou ja, ik zei al, dit is traditie op Grauw. En dit is altijd het mooie, hè. Ze stingen gewoon een bal van de spanning, die man. En hier gaan ze weer een heel jaar op wachten. En dan word je gelijk al die eerste start. En word je er alles voor doen. En ja, dan ben je wel heel gretig. We zeggen trouwens nou de beelden van uw camera die we onboord hebben. Jood bij het scootje van Grauw. We zeggen naar voren, we zeggen richting het voordek. En we bezieken om wel vaker eens even een camera onboord van een van de scootjes te hebben. Zodat we echt snel laten kennen hoe het er om een tag gaat op zo'n scootje. En het Sjerkstel weer bij de mast. Die is als liek al als de SK's besteedt leuk. Nou, dat scheelt net een soort meer. Het is toch wel fantastisch dat die man er had. En sure nog eens hoe fit hij is. Ja, en dat er in de meest iemand, dan doet hij dat, hè? Ja. Ja, fantastisch. Nou, dit is weer even het oersjoch op de wiede hier. We zeggen onderin, daar luidt het stadskip en daarboven zullen we dan die rode tonnen lezen, die oranje tonnen lezen. En dan was dus eventjes verder zien. En daar luidt nog een oranje tonnen en daar een line tussen. Dat is de startline, wat we dus aanstaan weer starten zullen. Ja, het scootje van Drachten, maar de debuterende skipper erop, Hattem Hoekstra. Het is echt een Hoekstra scootje, Drachten. Een heel soort Hoekstra's die hebben daar skipper op Westerheid van Hattem, de Paken van Hattem. En dat vindt Hattem ik geweldig om die traditie terugzetten te kennen. Maar ondervinding als skipper had er dus net. Dit hier zag ik van Drachten ik echt wel wat als een leer hier. En ik praatte juist nog even bij de lotting met de vorige skipper van Drachten, Jeroen Pietersma. Nou, en ik ken die deze mensen. Hij vond het wel heel dreig om dit te wezen en net meer skipper te wezen. Om eigenlijk heel dal geen rol meer te hebben. Want er is juist wel een aantal oude skippers die binnen nou als bemanningslid onboord. Hè. We hebben Johannes Meter, die is adviseur bij het scootje van Akrum. Maar Jeroen Pietersma docht helemaal niet meer. En hij vond het dreig. Hij hield dreig, juist Jeroen. Ja. Dat is, ik kan me voorstellen, dat is een heel stuk van je leven. En we zullen hem hopelijk nog wel weer eens waarom. En volgens mij
kennen we wel even de start nog eens een keer op Nijsjen. We kennen die start even op Nijsjen litten. Dan kan ik even goed zien waarom had dit een algehele valse start weer. Hier is de start. Helemaal onderin. De hele mannen, die is al, nou ja, snap ik net wat hij doet. Want die is al trode wien. Ja, dan komen er al je scootjes om. Dus ja, daar heb je voorrang. Het is... Zoals Grauw en Heerenveen, die varen echt oer de line. He, langs de line, die gaan er net oerheen. Maar daar... Die hier daar goed voortkomen. Huzum is er ook oerheen. Huzum met een Zuidwesthoeken. Ljouwert hier een hele mooie start houden. Ja. Boppen in. Maar ja, daar hebben we niks aan. Maar dat jouwt wel weer even aan dat ze goed positioneerd binnen. Grauw zie het weg goed. Hè? Ja. Grauw zie het in het midden. En dat is me wel opvallen. Dat Grauw vaak vanuit het midden start. Nou, het is heel belangrijk. En dat zeggen we wat Heerenveen ik heel goed die. Ja, ze binnen al dicht bij de lijn. Maar zij gaan nog de ruimte om te vallen. En dus het is heel belangrijk dat je die eigen regie voeren kerst in die startlijn. En dat is juist een heel soort die worstzielt. Dan worst omheen drukt of kerst net vallen. En dan kun je niks meer. Nee. Nou, we hebben nog net een zijn jongen of jet van dat er de startprocedure weer uiteenzet is. Het wordt redelijk lang. Ik denk dan van alle scootjes achter de line en wij beginnen. Maar nou, hier is de wedstrijdleider. Telt aan. En hier is het schot. De gele bal, 5 minuten van nou. Dan hebben we de nieuwe start. De tweede start. Nou, ik heb net een vlaggen in het wandjongen bij het startskip. De gele vlaggen met de zwarte stip erin. De Japaner nemen wij die, maar hij heet oors. Het is de boetenomregel die dan verstart is. Hebben we net zo'n, dus dat speelt het net. Vaak doen ze dat wel, als er 2 keer een valse start geweest heeft, dan doen ze dat. Want dan vinden ze van nou maar het maar eens een keer goed. En die Japaner in het wand, dat maakt het wel dat het wat ingewikkelder is. Ik onderbreek die even het grauwste scootje. De adviseur, die stiert zijn kleren uit de vrouwen achterop. Die blijkt op boord van te wezen. Tammo Oosterhof. Ja, nou... het weer hier scherper kun je net starten, even wekken worden. Maar het is wel heel bijzonder, want ziet net zo volle skippen bij elkaar in de buurt. Het waait net hut, laten we het er even door gaan. Het is een hele lichte. Nou, dit keer we correct net zien, maar dan is het spietig dat die camera naar voren gericht is. Want Tammo zit zelfs achterop. Dan hielden we dat mooie schenken. Maar wat is, het lijkt in elk geval net slim. Want hij stiert gewoon, hij lijkt er net op dat er verwonnen rekken is. Maar hij had even zwommen. En dan heb ik een gelok dat het je weet dat het een valse start is. Want anders zien ze hem op helimatten. En dan kan ze een hele mooie start hebben. Maar dan je mag net trof varen. Zonder een bemanningslid aan boord. Die ben je verplicht om op te helling. Grauw nog eventjes. De kampioen dus van de allround trein hier. En Tammo. Ja, je ziet het heel duidelijk. Tammo Oosterhof. Walter Wiert. Ik zit wel even balen. Nou, hij geniest al wel wat. Hij geniest en hij had het horloge er al weer bij. Hij is die de tijd in de gaten had bij het starten op het grauwste scootje. Ik lees hier nog zo wie het dat doet er gewoon. Zit net op de exacte tijd, maar het is nog een 2,5 minuut ongeveer. We beginnen aan de tweede startprocedure voor de mensen die wat letter inschakelen binnen. Scootjes die zie je alle keer weer positie. Eentje achter de startlijnen. Daar even de jongste zongen van Douw Visser Grauw. Douw Visser heeft zijn zwan onboord bij de bemanning. Oudste zoon Albert is de beëerde opvolger van Douw Visser. Dat het Douwe zelf in elk geval wel inhollen. En ik ga er vanuit de commissie Grauw, want Albert Visser wordt ik als een enorme groot talent beschouwen.
En Douw Visser zei het zelf ook altijd, wij binnen een trein eenheid. Tammo Oosterhof, hè, die adviseur, die het nou dus Walter wie het ontdekt heeft. Albert Visser, zijn oudste zoon, die zit op het voorskip. En Douw Visser zelfs. Een trein eenheid en die is, dat is een gouden trio. Kun je dat wel nemen? Aan het Sjerkstra, die stiert ik wat om hinnen te zien. Let er vooral op dat de trim goed is. En dat kent deze oudskipper zelfs ik als geen oor. Er is nog een oudskipper aan boord bij Grauw, hè? Ja, Ulbe Zwager. Ulbe Zwager, die zie ik voor de trim. Die zit Je erin. hebt iets bij Langwar. Is hij... Is je de Albert Visser. De oudskipper van het Lemster Scootje. In zijn nijenrol. In zijn nijenrol. Hij stiert op opstekker, mat dus in de gaten houden. Als er wolf net oer de line gaat. Nou. Zo'n Jasper die zit nu aan het helmhout. Bobbe de Lemmers, we gaan wat draaien. Zie ik het nou ik positie bij die stadline Del. Bobbe de Lemmer zit het Jereveen en dan de Jouwer en daar Bobbe een snit zit er ik nog tussen. En daar zien we dan Grauw en Jereveen. Ze lezen weer bij elkaar. Ze krijgen bij die eerste start ik al. En we zitten binnen de hele minuut. Ja, het is haast Wester 4. Lemmer zit al aardig heeg, maar hard van je lest. Er wordt net op. Kan zelfs een beetje vallen. Een gongzielen. Langwar zit er ik bij. Zit er ik helemaal mooi. onderin. Dit wordt een betere start zoals het lijkt. Want er is meer romte. Langwar zit al heeg. Maar daar is het startschot. Er is net in je vals volgens mij. Dit is een goede start. Jerris, die schrekt wordt ik even. Ja. Maar het lijkt het een lijn zoals het zo mooi heet. En ze zijn los. 2024, SKS en daarin ja. Waar leidt er helemaal achterom? Dat is Drachten. Drachten. En Ja. er zit achter Drachten zit er nog een. Die mist helemaal de boord. Dat is wat zijn. Die mist de start. Ongelooflijk. Hoe Heel kan lang je van de Safir voor het wezen? Wat zijn? Drachten gaat dus ik dadelijk al oestag. Die kiest voor de stuurboordslag. Wil zat alle oren de bakboordslag. Ik zie de jouwe nooit draaien. Die gaat ik naar je stuurboord. Alle oren die kiezen voor de bakboordslag. Naar de Walta. Het is een teken dat je net een goede start hebt. Om gelijk voor te dan is het een wanhoopspoging. Zeg maar om er nog wat van te maken. Om wat vrij te zien. Maar hier weet ik al wat roppen. Je gaat Langwar door de wind. Daar bij de wal. Waar komt je goed voort? Daar wordt het ik drok. Daar moet Rom tevreden worden. Bij Grauw aan boord. Daar hebben we de situatie boppen in. Er binnen nog Langwar. Is die zo mooi voort? Nee, die moet ik achter en om het scootjesdel. Lemmer. Ja, die valt helemaal, maar ik als die stuurboord. kan, ja, maar die kan omheen, want daar zit je niet in. Het is heel spannend. Lijkt het dat Ljouwert daar heel mooi waar hij komt. Die zit boppen in. Grauw. Hier zijn we bij Grauw. Die had net een mooie start. Dat kunnen we gewoon verstellen. Want er zitten heel soort scootjes en suggers hoe die wien. In één keer skiftet. Dan had die skippen die hier onderin zitten. Die hadden vrije wingeertje. Nou, dan hebben we het door de Drachten, Huzem en de Jouwer. En volgens mij zit Jouwer er ik prima nog. Maar daarachterom de Lemmer. Die komen meer uit het midden wij. Maar die liet je ik goed de gong te pakken te hebben. En ik denk dat Jenne Waterik heel mooi waar komt. En Master Sjen, wat zijn is nog net hier zo de stadlijn. Nee, het is, ik weet net wat er aan de hand is. Nee. Die Jouwer achter Huzendel. Ljouwert gaat de vrije wind voorop. En dan is het even netjes. Want nou is het heel erg hier op de Wiedie. Kent het enorm verschillen in vlagen. En de boppen keer ze heger onder wien. Maar stiert ik wat minder wien. En dan sjuggen we toch. Ik denk toch dat jou het voorop leidt, ja? Dat denk ik, maar de sjuggen toch. Het lang wel best wel een aardige start hier. En Drachten heel dal net. Maar Drachten er toch die stuurboordslag.
mooi voortkwam is. En dan hebben we het over de debuterende skipper, Hartem Hoekstra. En nou, ze is net bij de koprenners, maar absoluut net. Ik heb het nou ook zien. Maar het is natuurlijk licht waar. En van Ljouwert is, ik hield dit wel zijn, van als het licht waar is, dan is Ljouwert in het voordeel. Want Ljouwert heeft een heel soort tuigen steen. Mooi een heel soort tuigen vieren. En mooi licht waar hebben ze gewoon voordeel, omdat ze veel meer zeiloppervlakte hebben. En ik nog eens in combinatie met een heel licht skip. Ja. Dus ja, daar is er natuurlijk ik altijd nog gewoon zien. Klopt die formule wel. Want je zag echt dat Ljouwert, en die had de vrije wien. Ik nog eens een keer. Maar Jenne Wout looit ik mooi. En Akkerum heb ik nog net en niet. die andere debutant, hè, de Lemmer. Looit ook heel mooi. Looit achter Ljouwert. Ja. Ja, Ja, ik heb hem al tipt. Als het mogelijke kans hebben. Maar die toffeltje ik mooi wordt. En nou gaan ze oer Trode Wien. En komen ze oer een bakboot straks aan. Dus dan heb ik voorrang op de skippen die wat heger lezen. En heger in het veld. Dus een nieuwsgierig hoeveel romte er is. Hoe vier gaan ze voor de Orendel. Ljouwert maakt het een hele soepele manoeuvre. Had Lemmer genoeg romte voor Snits. Maar hier zien we de Grausters op het voordek. Maar van de Grausters weten we ik dat ze uit een hele benarde situatie soms zelf niet voor komen kennen. Ja, absoluut. Absoluut. Hier zorgen we een beetje naar de middenmoot. En hier de koprenner. De koprenner. Ljouwert. En hier zijn nou gelijk Wetrode Wien. Dat lijkt het erop. Dan kes hem. Ja. Lemmer op bakboord. Jenne Wout zit er mooi bij. Akrum zit er mooi bij. En dan hebben we dat. Kunnen we wel onmerken als de top 4. En Snits ik nog, denk ik. Snits zit nog. Snits zit er, ja. Snits zit ik. Dus ik kijk even hoe die uitkomt met Jenne Wout. Ja. Maar dat ben wel de eerste 5. Ja. Ljouwert, Lemmer, Snits, Jenne Wout en Akrum. Daar gaat het om. Van waar gaat er aan als eerste om die heegste tonnen heen. Dat is altijd belangrijk. Die eerste hege tonnen. Vlienier zeggen we ons nog dat Lemmer er als eerste op al kwam. Maar Grauw er vlak achter. Maar dat Lemmer Grauw geen liet. Doe. En Grauw had het vervolgens ik won. Maar Lemmer op het tweede plakje. Maar het is even zien hoe het nou gaat. Nou, Lemmer doet het heel best. Lemmer zit er heel mooi bij. Heel vlak achter Ljouwert. Ze draait. En nou is het nieuwsgierig om te zien iets van... Ljouwert kiest ervoor om een heel kwart slagje op bakboord. Gaat weer naar die stuurboordswalta. Hier onderin. Wils Lemmer helemaal die slag erop zet. Die maakt het de slag uit. En daar is die wien wel eens heel verraderlijk. Dat is daaronder bij de pingen. Pingenstrieën. En daar kan hij ook wel eens helemaal voortvallen. Ja. Ja, en dan denk ik van Ljouwert, die had natuurlijk Pieter Jan Posma als adviseur aan boord. En toen ik juist met Willem Zwager praten, toen zei ik van nou bij alle trainingen, bij alle voorwedstrijden, dat Pieter Jan mooi weer, hij hier het nooit fout. Hij hier altijd gelijk, zei Willem. Nou ja, dan weer mijn volgende vraag verstel ik van en luistert dan nou ik naar hem? Want dat is wel eens een dingetje bij Willem. Maar hij zei ja, dat heb ik geleerd. Ik luister hier nou ik naar hem. Dus ik denk, dit zou best wel eens uit de koker van Pieter Jan Posma komen kennen. Die hele kwatte bakboordslag. En dan krijg je als skipper vertrouwen in de adviseur. Hè, en oorsom ik. Hè, en vertrouwen in mijn koor. En dat jouwt rust. En dan kan je alleen nog op het sturen concentreren. Dan denk ik net mooi. Maar nou komen ze mooi dichtbij. Nieuwsgierig. Ja, de Lensters, Jasper Visser. Maar Ljouwert luidt bakboord. Ja. Het gaat er vooral om hoe dicht ze bij elkaar. Ja. Want voor de volgende slag luidt Lemmer bakboord als op het ton komen. Maar het is hier
zenuwachtig ziel. Ja, vlaagjes, geen vlaagjes. Het gaat echt net heel hut. Maar Ljouwert... En het vertekent zelfs ik een beetje hè, wat we hier sjoggen. Want het is hier maar die droombeelden dus beter de afstand tussen de scootjes. Als just dat lemmer er nog wel achter zit. Willem Zwaga aan het helm houdt. Mooie constante druk toch nog wel. Het stuurt een stuk lichter dan als het echt helemaal geen druk in het tuurgast. Maar zien we daar de Jouwer. Ja, de zien we Jouwer. daar ik niet een keer. Die hielden we nog net bij de top 5. Maar die komt er toch ik heel mooi bij. Hè? Rinus de Jong. En ja, dit is grauw. Daar zitten de grauwsters. Ja. Die zitten... Geconcentreerd, hè, dat valt wel op. Het is helemaal net roppen en razen. Het is eigenlijk heel stil onboord. Elke keer weet precies wat het dwam had. En nu zien we de rugsboppen in beeld. Een heel iets puntje krijgt voor het. Daar hebben we de eerste bopperste tonnen. Waar Ljouwert nou op ongeet. En Jenne Wout komt er hier. Ik ben mooi. Ik versis die, dit wordt een hele mooie dag. En ik ken nog wel eens een knotsgekke dag worden. Want het zit nog heel mooi dicht bij elkaar. Jenne Wout komt hier echt mooi jongen hier. En Sjug eens even. Die had hem te pakken. Ken die me niet een keer onrennen. Ken die me niet een keer onrennen. Nou valt je vakje wat in. Maar Ljouwert draait stadig. Ja, heel stadig. Oh, Jenne Wout. Ja, nee, Jenne Wout kan hem net om, denk ik. Je wist net hoe de wind daar wat bij komt. Nee, ik denk het krijgt net. Ik denk dat hij nog een keer draaien moet. En dat zo betekent dat Ljouwert aanstaan als eerste om die hege tonnegit. En maar Snits is hier direct bij, hè, want die komt ik op bakboord. En ze hier hem daar even minder. Ja, het is Snits op bakboord. En Ljouwert komt er heel dal net mooi voort. En die luidt er op stuurboord. Ja, dan komen er straks nog een heel soort skip mooi. Maar laten we eens even concentreren hier op de virtuele leider. Jappie Visser. Snekerpan. En Jenne Wout helpt hem. Jenne Wout helpt hem. Die kan maar heel iets opzetten. Sieber van der Wisga gaat als eerste om de bobste tonnen. Een prachtig kruisrak. En ja, de buurt hier weer fantastisch van ze. Vliegen hier ging het wat minder. Ljouwert is tweede. En Ljouwert toch nog eens tweede. Is dat net een Snitse pan? Ik dacht dat Ljouwert weer. Dit zullen het even zien. Ja, nee, daar is niets. Ja. Ze matten zich al hier nog een kleur aan die scootjes. Elk scootje is hier eigen kleur. Het zit, ja. De regenboogvloot. Ja. Maar het zit hier nog. Je kan nog van alles barren. Het eerste rakje zit erop. Denk Jappie, even een slok water. En daar komt Akram. Zit er ik prachtig bij. En Ljouwert is er bij Jenne Wout tussen knepen. Zullen we Akram achtersnits als vierde om de tonnen gaan. En om het eerste plakje wordt strijden tussen Jenne Wout en Ljouwert, Sieber van der Wisga en Willem Zwaga. Treden de snits, vierde Akram en als vijfde is de Jouwer om de tonnen gaan. En dan krijgen we nu het zesde plakje voor de Lemmer. Lemmer op 6. Het Veen luidt nog voor op Grauw. Maar Grauw is echt absoluut net goed starten. Heerenveen zal dan als zonde om die tonnen gaan. En ik moet zeggen dat wat zijn, die zo'n hele minne stad hier, die zit er nou toch weer aardig bij, hè? Ja. Dat, ik ken een tactiek wijze dus.
Nou, En Drachten komt hier ook mooi hoor, Jer. Die zit er toch ik, die hier die moest ik liek Sjoerd voor het liek net een beste slag te hebben. Zit natuurlijk niet in de kopgroep, maar als het al een minder start hast en eindigt toch in de middenboord, dan is het nog wel knap. ja, in. dan is het knap in. Ja, Heerenveen die gaat nu als Sander om het tonnen. Dus we hebben op een eerste plakje Jennewaard, tweede Ljouwert, treien Snits, fjouwer Akrum, 5 De Jouwer, 6 Lemmer, Zon, Heerenveen en 8, dat is Langwaar. Jochen Grauw als Drachten, denk ik. Ja, die matten nog ronden. Die matten nog ronden, dus en daar wachten zit we wel nog wat even zijn, mee. maar Drachten komt wel door bakboord on, dus Ja. maar dat zit heel dicht bij elkaar. Ja, er is Drachten om het tonnen. Voor Grauw, het knalgiele kopje van Grauw, is er wel altijd mooi uit. Ja. Maar we Grauw hebben duidelijk een peloton, hè? Ja. Een kopgroep, Een kopgroep. En dan daarachter een peloton. En de achtervolgers. En de Ja. achtervolgers, want er zit een aardig groot gat in wat in de achtervolgers worden ongeveer terug Heerenveen. En ondertussen zien we terug de 10. Ja, het wel weer publiek zit, hè? Ja. Vorig jaar waren nog zijn van, nou, volgend jaar mag je hem net meer onder 10 staan. Want daar hebben we hier vrijwilligers voor. Om dat al een keer in goede banen te leiden. Nou, daar is behoorlijk wat commentaar op komen. Want mensen die mooi er graag staan. Omdat de scootjes daar heel dicht bij ons varen. En daar hebben we haar weer vrijwilligers melden. Dus ja, de 10 is gewoon open voor het publiek. Mensen kennen los de 10 staan. En dan kennen ze die scootjes van heel dichtbij bezien. Ja, en nog een extra service, er staat zelfs een Dixie. Dus dat ken ik nog nooit Huske. Ja. Nou, dit is fantastisch. Dit jet ik bij de historische soks, maar ik nooit voortgaan. Jet iets, wie het altijd, ik nog wel eens even een cruiserakje hier. Maar dat willen ze net meer, nee. Want eerst hier wie het naar de Dam won, of wie het gewoon gas, de wal, burg binnen het stadje en uit veiligheidsoverwegingen. Had ze dat gerast, was spietig, want daar ontstond soms de meest bizarre toestanden. Ja. We hebben intussen een volkwadder van 100 mei 14. Die hebben we nu wel opmaatje. En dat is op het eerste plakje. Ik weet net of hij nog altijd een eerste luidt, maar gewoon in elk geval als eerste om de eerste hege tonnen. Jennewaard, tweede Ljouwert. In Jennewaard luid ik nog eerste, zeg ik. Tweede Ljouwert, derde Snits, fjouwer Akrum, 5 De Jouwer, 6 De Lemmer, Zoon Heerenveen, 8 Langwaar, 9 Drachten, 10 Grauw, 11 Wadsijn, 12 Huzum, 13 De Heerlemoenen en de hekkensluiter is de Zuidwesthoeker Star. Ja, dan wordt er in de nood toch wat uit, hè? Ja. Want ze zitten heel dicht bij elkaar, maar er het toch wat afstand om. Ik lees ik wat vaarlijker van Ljouwert. Ljouwert kent nog een beetje les van die scootjes erachter. Dan wil zij behoorlijk vrij wien hebben. Ze gaan nou een heel lang, heel wieners rak. Nou, het starteiland, of in de buurt van het starteiland. Ze gaan er net omheen. Het hoednet. Het hoednet, mooi wel. Mooi wel. Ja. Maar ik zou dan zeggen, je doet het net, want eromheen is langer. Ze zullen griffen, dus zit ik in een cruiserak, dus ik zit niet in zullen dwan. Nee. Dus maar een cruiserak is het nog. Hè? Dan zeggen ze van ik maak je die slag en ik ga er vol omheen. Hè? Nou, nog een mooi beeld van Boppen af van de 10. Altijd een prachtig gezicht. Onderwijs naar Grauw en dan naar het dwarpgrauw. Ze heet ik het scootje natuurlijk, maar het plakje grauw, maar waar zei ze dan? En het zielt mooi terug. Het is net spectaculair, maar... Absoluut net, maar gelukkig stiet er genoeg wien om zielen te kennen. Ze zijn nu alle keer om die boppenste tonnen. Dus laten we even zien naar de start. Hoe dat ik alweer gieën. Noten we weten dat Jennewaard onkop luidt.
Zie je waarom? Nou, ze krijgt dus. En Lang waar, schijnt een hele mooie start te hebben. En ben ik net te betiet. maar bedacht het in de middenmoord. Ja. Waar leidt Jennewoord bij die start? Die is helemaal boppin. Maar boppin. in dit geval komt hij daar goed uit de start. Maar het is vooral... Als je hebt volle leger aan de oren. Hè? Ja, Die oren maar zitten het volle wordt een heel leger. soort vrije wien. Vrije wien. Maar het is vooral beslist in het eerste kruisrak. Daar is de hele boel nog wel een keer... ik zou al 90% de start. Maar ik kan er wat zien en aanloeken. Want het is, na de tijd is er nog een heel soort verloren. Ja. Maar toch, de topgroep. Lemmer, Ljouwert, Snitsepan, Snits Akram komen hier toch mooi uit die start wel. Ja, en Oorden die komen goed uit de start. Maar zag je toch een hele lijn Huzum lieken redelijk uit die start te komen. Maar komt uiteindelijk een stolfde om het tonnen. Daar snap ik niet helemaal wat langer. Wat zijn toch aardig erbij komen weer. Minuten te let. Ja. Minuten te let. Nou ja, vrije wien. Laten we dat maar zeggen. En nou zien we even een scootje van Boppen. Och, wat is dat een prachtig gezicht. Dit is de koprenner, hè? Jennewoord. Sieberen van de Wiska zien treden hier, denk ik. Hè? Ja, ik moet even nu te hollen dan. Maar komt nou... Ik denk ze vierde hier. Vierde hier. Ja, denk ik. Dat is ik uit te hollen. Dat weet ik net exact. Je hebt nou om de tonnen heen. En dan is er een... Ja, het is natuurlijk wel een kruisrakje. Hè? Een heel iets kruisrakje. Dus dan kerst het nog weer. Dan kerst ze geen jedder of ik geen helemaal naar de Geulta. Ik zou er echt voor kiezen wat zij toch een slagtrotten zetten. Je zag we die wat zijn dus, hè, die dus minuten achter de startlijnen nog maar de start. Die daar, ik denk, heel veel verrekken hebben, maar die start. En dat je dan toch eens half om die tonnen gaan. En dan zei ze je van hier nog maar op Tietwest. Dan hier is misschien wel bij de Varijn zitten. Klaas van der Meulen. Nou ja, dat zei er vorig jaar het ik verschillende keren zijn. Ik maak je fouten, zei er dan. Ja. Hij lutst het altijd naar hemzelf staan. Dus ik was dan steeds wijzen, hè, van als het goed gaat, dan heeft de bemanning het goed gaan. En als het net goed gaat, dan is het de skippers zien fout. Ik zou je altijd oorsom, ja. Maar Ja, Snits, ik om de tonnen. Dat hele liedje kruisrakje heen. Daarachter Akram. ja, en Ljouwert en Jennewoord die binnen er al omheen. Hè? Ja. Dus dit binnen noemen ze Strijen en Fjouwer in de wedstrijd. Sure, weinig druk in tuig, hè. Het hele grutzeil, dat bollet gewoon waarom. Flabbert wat. Dat ga je voor de wien. En dat riekt nog wat oren scootjes om je heen binnen. Smargenwien. Uitschietenwien, zei Gjalt dan. Ja. Maar hij is wel redelijk constant, de wien. Sure. Dat maakt het voor de wedstrijd wel wat eerlijker. En daar hebben we het starteiland. Waar alle Ze gaan eromheen. Vips en Bobo's op zitten. De sponsors van het grauwste scootje. En is Bobo's nou een scheldwoord of is dat nou een geuzennamme? Ik denk als je een Bobo binnen, dan is het een geuzennamme. Nou. En van Oren is de scheldnamme misschien. Ze bleven rustig bij Grauw. Ze weten natuurlijk ik. Ik bedoel, dit is Daaien. Ze balen al. Prachtig om even uit te zien. Ja, mooi. De loert erin. De loert erin, de vakkenloert erin. Ja, even het boomke. Zit gewoon constant clear. De concentratie zien we wel heel duidelijk. Maar daar leidt ik nog weer in een boppenhundig. En ja, we binnen nu onboord bij Grauw. En we hebben voor de wedstrijd zelfs ook eventjes praten met de kampioen van vorig jaar. En het jaar ervoor en het jaar daarvoor. Douwe Visser van Grauw. Maaike van der Hoek die praatte met hem en die vregen me eventjes naar die wedstrijdspanning.
een gezonde wedstrijdspanning, maar alles wat hier omheen is, als je zo de pik maar zegt. En we hebben vanmorgen alleen ons ziel geweest. Geweldig de opkomst weer. Dus we hebben een soort publiek. Ja, super voor het scootjesziel. Ja, en wij vinden dat geweldig om daarin op te treden natuurlijk. Hoe is het altijd om als Grauw te beginnen in Grauw? Ja, dat is een voorrecht natuurlijk. Hè. En een beetje extra druk. Maar het is ook wel, het is ook uw wetter natuurlijk, uw thuiswetter, dus we zien hier het meeste. En dat helpt ik. Ja, dus hartstikke mooi. Je bent nog de enige kampioen in de skipper in de SKS. Jouwt dat ik een soort van druk? Nee, juist niet denk ik. Juist niet. Iedereen wil dat worden. En wij zijn het al een paar keer geweest, dus daar geven we er absoluut wel voor. Om het weer te proberen. Maar dat jouwt geen druk. Nee. Het is net dreger om dat vast te houden, om dat er te komen. Nou, het is altijd moeilijker om aan de top te bloeien dan om er te komen. Nou, dat is een gezegde. Dus dat is zo. Maar ja, hebben we verder net zoveel maaien. Nee, gewoon mooi zielen, goed zielen. De boel er goed op. Vanmorgen even lekker zield. Het is een rustig windje. Ik wil eens lekker om te beginnen. Dus het een heel soort zin hoor. Je hebt een goede bemanning, een goed skip. Je hebt een soort ondervinding. Ben er nog verhoringswesthouden hier voor dit hier? Nee, eigenlijk niks. Wat vernijing in de tugage, wat mut. Hier naar bemanningslid hebben we het al overhand. Ja, voor de rest never change a winning team. Hè? Nee, never change a winning team. Nou, dat doen ze begrijp ik net, want die hebben hier een heel vaste ploeg op het scootje zitten. Nou, Joert gaat het dus even wat minder. In elk geval de start weer volle minder. En ze kwamen als het ziende om de heeste tonnen. En daar lezen ze nog altijd. Ook dit staat beschuldigd. 14, 13, 12, 11 misschien ik wel. Maar nee, ze ontnota slaagt het nog net om naar voren te zien. En wat misschien ook wel aardig is om te vermelden. Jeren Wout leidt voorop. Het zit er nog vlakbij. Maar het zou wel mooi wezen voor Sybren van ter Wisga. Want hij heeft dus nog nooit een die-winning behellen. Dat zou fantastisch wezen. En ik ga alle jaren nog wat zielen zien. Zolang dat er dus nog net. Het is nog een redelijke debutant in het geheel. Maar hij heeft wel een soort zielintelligentie. Ik tactisch, vliegen slagen dus alle je krijgt net. Ik wat onervaringjes en wat dingen. De eerste dag vliegen hier waar hij toch akkeren ongeveer. Hij verleerde protest wel, maar het was een situatie waar hij haast ik net uitkomen koer. Dus dat wie ik wel wat een. Dan is even wat pech bij me koor, maar. Vorig jaar wist sowieso een mini voor hem. Soort pech. En als je dan weer de focus dat op scherp zetten en dat hier failliet te kennen. En nou gelijk al zo mooi voor inzielen, dan dat is ik een toekomstig kampioen. Maar ik net vierde, we hebben natuurlijk juist Jon de Lottinghorn in de tent hier op het Halbersmaplein in Grauw. En dan wordt er lotte van wat wordt de startvolg waar er bij de Veenhoop en bij Jennewaard, die hele Lietse wetters. En op Jennewaard, mooi Jennewaard, als eerste starten. Op het thuiswetter mooi ze dus als eerste van start. Dat is een hele mooie uitgangspositie. Sjogge wol dat Jennewaard voorop lijkt. Het zit er nog dicht achter. Maar dan valt er wel een gatsje. Ja, zeker. Dat is de Snekerpan, Snits. Ja. Die had ik wat minder tuig dan deze twee scootjes. Want het waait echt net hut. Maar ik ben straks heel benieuwd. We gaan nou hoe het volgende cruise raakt. Een heel lang cruise raakt. Maar deze beelden die zullen we heel lang. We hebben straks een heel soort tijd om helemaal de diepte in te gaan. Want ze moeten helemaal naar onderen naar de Zuiderbuts-Wiet. Daar ze nou heen. En dan de Zuiderbuts-Ier. Ja, het ben allereerst Zuiderborster-Ier. Maar ik zei het. Zuiderborster-Ier. Ja, hoe bedenken ze die naam? Maar daar maar we helemaal heen. En dan krijgen we een heel lang cruise raak. En het lijkt het wel dat de wien wat voortvallen is. Want het wetter is blak. Dan heb ik nog even een nightje over de
toverswudden van Ljouwert. Ja, daar hebben we het vorig jaar ik al weinig over zelfs. Ja, toen hadden ze net broekt. Nee, hele dure zwudden, maak het door een computer, daar wist er meer van. Ja, dat is een, nou ja, dat glitter dat toch een technische bureau van Ozaan, maritieme tekenaars en ontwerpers. En dan we ze helemaal computersteward uitvreest, die zwudden. Maar precies het vleugelprofiel om helemaal optimaal. Je moet het haast vergelijken met een vleertuigvleugel. Als het een soort gasjoust maar een vleertuig, dan komt hij omheen. Nou, die zwudden worden ze altijd hetzelfde maar bereiken. Vooral als het dan wat harder waait. Nou, je ziet die grote houten planken voor mensen die nog nooit een platbodem zien hebben. Dat zijn de zwudden. Nee, dit ben net de nije zwudden. Nee. Mijn verhaal is nog lang net al. Want daar heb ik een hele lange rak weg het haast een jaloeren erdoor hakken. Maar die jouw het scootje lift. Vooral onder wien is dat wichtig. En dan een lift, dan komt het heel tijd heger uit. Dus dan, maar vliegen hier ze er net mee traind en doorden ze net aan. Nou hebben ze er goed mee traind. Maar bis het tot de conclusie kwam dat op onjippere wetters het zwut, onjippere wetters, ja, het lietsere wetters, het zwut er net jip genoeg in kan en dan is dat profiel werkt het eens net. Dus ze gaan nou die hele dure zwudden waarin we zitten er met plegen de komende weken. €40.000. Ja, ik jij al 50. Dus nou ja, de inflatie denk ik. Maar daar hebben ze de hoesjes weer omheen die lezen weer in het hok. En of ben ik er even mee aan boord op het valskip. En die denk ik op ter henne, dan zullen we Willem weer vragen. Dan komen de nijzwudden eraan. Dus ja, ze hebben nog een joker in de boezem. Maar nou nog maar de oude zwudden. En daardoor is het echt fantastisch mooi. Ja, want ze zielen nog altijd op dat tweede plak. Achter Jennewoud. En op een derde plak is Snits. Dat is ook heel mooi. En ik vind het ook mooi om te zien dat Akram er heel goed bij zit. Op het vierde plakje. Akram dus met Pieter Meter. Dat we altijd wel van zijn van ja, de eerste weken is er goed. En dan zak het er aan. Maar ja, hij bestrijdt dat zelfs. Ja. Hij zei dat dat net zo is. Maar Akram die had dit hier wel een adviseur mee. En dat is wel eens oors West. Akram had het heel vaak zonder adviseur dien. En dit hier heeft Johannes Meter mee. De oudskipper van Huzum. En ik oudskipper van Langwaar en de Lemmen trouwens. Maar de laatste keer nog op Huzum. En hij zit nu naast zijn neef Pieter Meter op het achterdek. En een extra peregen, dat kan geen kweer. En zorg ik dat Akram het dus heel best doet. Ja, en we weten, ik van het scootje dat het wel ken. Het ken wel. Ik bedoel, en ik Pieter wel. Maar ik altijd het idee dat hij, nou ja, wat de druk had met zijn zaak. En het krijgt net de goede voorbereiding. Net krijgt een toch de concentratie wat missen op zijn kampioenschap. Het zou heel mooi wezen dat ze eens een keer, ja, wat constanter, wat minder in situaties te landen komen. Dat ik. Want dat is de laatste jaren ik een soort bad. Daar hebben we de middenmoot. Wat een is er zelfs al tussen kropen bij Grauw. Ja, Grauw is nu olfde. En wat zijn ziende. En het laatste plakje is ik net meer van de Zuidwesthoeken, maar de hele mannen lijkt nou op het laatste plakje. Zuidwesthoeken en Huzum die strijden om het 12e en 13e plak. Dus ik hier naar achterin wordt nog wel strijden. En wat een gaten ik al, hè? Ja. En nou in je had wat tonrondingen, maar lijkt het veld al behoorlijk uit elkaar. Oh. Ja, dan zeggen we dat de scootjes elkaar onruitje. En volg je dan ik een protest uit. Dat is wat zijn. Mooi grauw. Het lijkt erop dat ze ze zijn wel los. Ze zijn wel los. Maar
ja, winnen ze boord aan boord. Maar dat weten we net. En wat zijn had er, ja, daarachter is nog volle meer. Huzum, helemaal. Het wordt. Het is krap. Het is een Leeds kruisrakje. Maar Huzum zit er duidelijk tussen. Maar het lijkt erop dat ze de eerste dag nog geen zin hebben in protesten. Hier is heel starig. De materiaalpech zal er ik net gelijk wijzen. Ik ken een mooi even oefening. Dit is de Suderbutswiet waar we nou zitten. En ondertussen staat het goed op de kaarten, maar dit is een nijgroevenwetter. Met een periolien, nog een polder weer. Helemaal op nijgroeven. En de laatste jaren is dat gewoon onderdeel worden van de wedstrijden. Denk je, ze haast altijd terug, hè? Ja. Wat Ken Grauw, de regerend kampioen. Ze binnen heel eind achterop. Ja, de tussenstand, hè, die is hebben we nu ook in beeld. Eerste Light Jenne Wout, tweede Ljouwert, derde Snits, vierde Akram en vijfde is de Jouwer. Dat is de kopgroep op dit stuit in de wedstrijd. En ja, dan moeten we een heel eind achter als we naar de kampioen van vorig jaar willen. De winnaar van vorig jaar op Grauw, dat wie Grauw. En die waren ik kampioen in het kampioenschap. Maar die zielt op dit stuit op het 10e plakje. Het 10e dus. Ja, eerste Jenne Wout is ik wel verrassend. En verder, als we dan zeggen naar de meest die het neemt worden als favoriet. Jereveen en Ljouwert, ja, die doen het redelijk. Jereveen in de middenmoot en Ljouwert op een tweede plak. En dit is de route die we zielen. Die Suderbutster Ie, die moeilijke namen. Wiet. Ja, moeilijke naam, ik zei het al. Want dan heb ik nog we gaan nu op naar de Sieteborder Worsterie. Ja. Nou. Daar werd boei noemen Fjouwer light, tonnen noemen Fjouwer. Dat is de Sieteborster. Nou, zie je merkt dat Grauw even het centrum van de wereld is op de bal. Hier, maar prachtig. De wiede hier, daar werd de start weer. Maar ze zitten nou, ze binnen onderwijs naar boei nummer Fjouwer die daar rechtsboppen in het beeld zit. En dan is het een heel lang kruisrak. Dan wordt het interessant. Want tactisch kunnen we hier eens helemaal neer toe vertellen wat ze nou aan het binnen. Maar van boei Fjouwer naar boei Ien. Dat is het lange kruisrak. Want hier tactisch, ik ken hier een heel verhaal horen. Maar het is gewoon achter elkaar zielen. Je kerst net de boppendel net. Kerst er net onderdeel. Kerstbeziek je mee even de eerste komen. Dan kerst bij de tonnen. Krijgt voorrang op de oren, maar dat zal degene ervoor ik net al laten, die gaat dan loeven. Nou, als die loeven gaat dan, nou gaat het hele zwikje omheen en dan haast de wal. Dus ja, dit is, je zit tactisch niks in, behalve voor de koprinders om zo volle mogelijk tempo erin te krijgen. We zien nou dat Jenne Wout is haast daaruit, hè. Die gaat nou dadelijk echt op naar die tonnen noemen Fjouwer. Ik zag hem net hier op het beeld, zo 4 voet light hij. Dus ik kan wel nagaan hoe lang al dat kruisrek aan zijn is. Ja. Dat doen ze wel een skoftoer met deze wien. Want de wien valt voort. Het waait net hut. De scootjes gaan net hut. Ik zag dat het echt restig waar is. En Jan Jonkman zei wel van misschien in vlaagjes nog een Fjouwer. Nou, ik heb hem nog net zien. Misschien komt hij nog, het is te hopen. Onderin beeld Jereveen. En die liet het wat gong te krijgen en wat ontsluiting bij de kopgroep. Dus hier van de wiede hier zeggen we. Jenne Wout en Ljouwert. Die het op 1 en 2 lezen en opgaan naar de laatste
tonnen die ze ronden matten voordat ze weer het kruisrek ingaan. Die is correct. Jenne Woord en Ljouwert een aardig katslijn te gaan. Er is Snits toch weer een beetje die wat er net daar kroept. Dat is weer beter. Ja, Snits treden Scootsie daar links bovenin. Die had ik wat meer druk. Liekt het. Het is nou wat je nou wel tactisch onwijs kent, of we er nog wat over vertellen kan. De gewichtsverdeling is heel wichtig. Ten eerste, zo min mogelijk bewegen en rennen. Want ieder trillingje terug het schip, gaat ik terug in de tuig. En ik, kerstmachinaal en ik, als er geen druk van de wien in de tuig is, het schip zelf een beetje heller litten. Dan gaat het tuig bal hingen. En dan pakt die jedder de vlaagjes op. En dan als jedder de druk in tuigt en als de rug op zit. Dat zien we bij Snits. Bijvoorbeeld die leidt wat skever als het Ljouwert te Scootsie. Is ik wat smeller. Dus jet ik jedder. Maar ligt ik een beetje in te rennen op die twee koprenners. Oh, zo ziet het er wel uit, ja. En Akram daarachter. Akram trouwens, de vlak erbij. Ja. Zie je weer heel mooi in dit beeld. De kopgroep van Sais. Maar de 1, 2, 3, 4 nog dicht bij elkaar. Liets Gotsje en dan de Jouwer en Lemmer daarachter. En dan komt hij weer achterom Heerenveen. Je bent bij Jenne Woord onboord. Net onboord, maar die is weer. Fokke loert er goed in. Om zo volle mogelijk druk te krijgen. Ja, en dan in het midden van dat wetter, daar laait dan de tonnen. Daar moet zo'n hinnen. Hier wordt nog even uitlijnd onder de waarman welke slag ze maatje matten. De vele kapiteins aan de wal, Joet. Waar wij er een peer van binnen. Daar gaat de fokkerloert erin bij Jenne Woord. Dus die hebben het nou plat voor de lapen. De wienrug van achter. En hier ken ik nog een soort uitkomen. Hier komen ze boord om boord. Wat doe je nou te wegen? Ze horen al hier wel aan. Akkerum zet de fokkerloert er in. Ja. En dan is het... Snits had hem er al in, de zoon van Jeroen Pietersma. Die, maar Snits had de vaarboom erin. Ja, die had de vaarboom. En die had hem nog een bakboord. Wils Akkerum de fok te Loevert zet, zoals het dan jet. Ja, aan de orenkant uit. Ja, wat Jenne Wortel had, met Ljouwert nog net. En dan die vaarboom, die loert. Maar ik zie ze zelfs bij Akkerum helemaal naar voren te drukken. Ja, dan hoopst dat hij wat wien pakt. Maar Snits en Ljouwert. Het drukt wel heel de limmelkoor nou, hè? Het jouwste scootje eens een keer, ja. Want die Jouweren, Akkerum, die had er niks over te vertellen. Nee. En wat doet Snits nou? Gaat die loeven? Want die Jouwer had gewoon volle meergong. Die gaat er gewoon doorheen. Die komt gewoon... Litte Snits dit daar. Nee, Snits gaat hem. Die zet hem omheen. Die willen we er net tussen gaan. Dit is een... En dan zie je toch dat er nog een heel soort in zit op het laatste stukje. Maar die Jouwer, ja, die ligt er haast wel om de trotters komen. En dan valt hij natuurlijk nou straks in de leiden van de tuur van de Snitse pan. Snekerpan, je mag het net vertalen, nee, Leeuw. De namme is een namme. Maar trots het slagje had de Jouwer Akkerum wel te pakken. En het is geen slag, maar het is een manoeuvre. Ja. En nou gaat bij Snitsik de loert erin. Maar ja, dat Grutte jouwste scootje, dat had een dreeuwvermogen. Dat kan er haast wel eens om de tros komen. Als die de vrije wien pakt, hij mag net loeven nou. Want als we vrij achterkomend skip, moet je de koers houden. Maar het komt heel dicht bij elkaar. Dit is hier hartstikke spannend.
Ja, en als maar mensen praat over favorieten en outsiders en zo, dan worden de jouwer, die wordt ik altijd neemt hè, bij de outsiders. En dat komt, jouwer heeft een rap scootje, maar ik, omdat hij een adviseur aan boord hebben. Maar als we hier nou de hele kopgroep zeggen, dan zit daar alle meesten haast bij die we neemt hebben. Ja. Jenne wou het net. De meesten die jerk bij grauwmist. allerliefst en grauwmist. Ja. En voor de rest zijn alle favorieten zitten nou in de kopgroep. Nou, Jervin. En Jervin die komt er achterom. Bij de outsiders. En die kan je wel van profiteren straks, ja. Die hoeft geen rare manoeuvres te doen. Die kan, als het goed is, de tonnen straks heel mooi omsnijden. Want je vallen gewoon slachtoffers. En dat in figuurlijke zin hoop ik. Want totdat je om boord bent, kan alleen nog de binnenste, die kan de ton ik net helemaal goed ronden. Want die kennen de hele rond te krijgen. Die oren worden nu boeten drukt. Nou, en als je dan vrije wien hast, zoals Jervin, en dan kun je een eigen ronding bepalen, dan valt er straks een heel gat. Dan vallen de gaten steeds maar in die scootjes die er om die tonnen matten. Ja, we zorgen dat Jenne Wout, die had er nog net zo vreselijk volle last van. Hè? Nee. Die gaat er nou omheen. En die loopt echt wel op het eerste plak. Ljouwert het er ik nog net, maar dan. Die fjouwe scootjes dan. Die binnen boord om boord. Ja, dat wordt spannend. En ik ben benieuwd hoe vier de jouwer, als ik het sasje. Ja, die weer het er net op. Die jouwt wel, want ja, die loopt ik haast vrij voor, maar ze zit al in de cirkel. Hè. Er is een denkbeeldige cirkel, draailengtecirkel om de tonnen. En daar varen zij uit. Ze wegen niks, dat is duidelijk. Nee. Akram gaat omheen, maar wat romte voor de wal krijgen. De jouwer gaat mooi. Jouwt snitste romte. Nou hebben we mooi. Mooi hoesjoch. Jennewoud is om die tonnen heen. Ljouwert is om die tonnen heen. En dan gaat nou snits om die tonnen. Het liep dat. En de jouwer erachter. Ja. En dan Akram. De jouwer het Akram pakt. Ik denk dat we dat concluderen kennen. Dat Ljouwert een stuk heger uitkomt in het eerste slagje dan Jenne Wout. Maar die kiest er ik al voor om door de wind te gaan. Nou, als we dan nog even wat verder naar achteren gaan. Jervin hebben neemt, die luidt op het zondeplak. Op het 8e plak is Drachten, Njogende. Ja, Langwar en Grauw strijden om dat Njogende plakje. Op het 10e plakje dus, nou ja, Grauw of Langwar, een van beide. En dan Alf de Huizen, Tolf Starem en Tretje wat zijn, maar dat luidt ik heel dicht bij elkaar. Dus dat ken ik nog wel verhoren. En de laatste is de hele mannen. Dat is de volgorde op dit stuit als ze het lange cruiserek ingaan. Tenminste, de voorsten die gaan dat lange cruiserek in. De achterste nog net, die matten nog een. En dan gaan ze dat hele lange cruiserek in. Opwerd naar de wiede hier. De peenster hier. Oer de wiede hier, naar de peenster hier. En dan zien hoe ze daar uitkomen. Want dit is het moment dat je wat tactisch beziekje kennen. Hè? En nou zeggen we... Jervin snijdt hem heel scherp om. Ja. Kwam mooi van achter. Komt heger uit als lemmer. Maar had in elk geval de ontsluiting. Bij die kopgroep. En nou maakt je weer op voor een prachtig mooi cruiserek. Ik wil hem zwaar een beetje inschatten. Dan denk ik wel dat er wat beziekt. Ik Jenne Wout maken de slag net helemaal aan. En dat zie je snits wel uit te doen. Dat is ik nieuwsgierig snits. Ja. Helemaal het onder de wal. En hier maar vind ik besluiten van geen ik Xavier terug. En dan denk ik dat snitsterk wel eens mooi waar komen kan. Die zit een stukje heger. Ja. En dit
wordt ik een griepers, want ja, nou komen ze de scootjes van de Efterhoede tjen. Dus daar moest ik weer op anticiperen. En daar hadden scootjes die heel viertje naar de watergang wien zoals snits volle in de les van. Maar het liep erop dat Ljouwert toch haast boppen. Ja, de waard leidt. Wil ze even een actiesjur op het voordek. Zo'n loert erin. Dat is dan maak ik een heel goed op een Corrie spelen wijzen. En vooral als het waait. Virtueel leidt Ljouwert nou voor Jenne Waard. Het is altijd ouwachtje als dat aanstaan bij de tonnen X is. Maar als het juist naar de 10, ja, ze lezen ongeveer tegelijk. Echt, ik zei het al, Wilmswagen de beziek het nog wat. En dat dochter in die. Ik denk dat Wilmswagen nou correct een paar voor Jenne Waard leidt. Dat wordt spannend dadelijk bij die heegste tonnen. Maar dat wordt het nog heel lang, want het is een lang cruiserek. Want ze moeten hier binnen kwarte slagjes. Hè? Ja. Het maar hele kwarte slagjes. Puntje, ja. dus het is... Daar komt de jouwer, die komt er vanzelfs ik onder. Die komt eronder en die leidt nou op bakboord. Ja. Die zielt er super terug in, hè? Hoe komt dit mooi? Ja, dat is de Snitse pan, hè? Dit is Ljouwert. Dat is Ljouwert. Ja. Ah, dit is een mooie situatie. Dan, ja, ik ben even het oorzicht kwijt. Ja, hier is Ljouwert. En Ljouwert is, nevens mij, leidt die voor nu op Jenne Waard. Nou, sure het beter, ja. En daar is Ljouwert, die is er nog. En Ljouwert valt ik on op Snits. Snits wat nog tredden laai, maar Ljouwert docht echt een oorval op dat tredden plakje. Maar het is Ljouwert in elk geval, dat we ze kennen, in het cruiserak Jenne Waard voorbij. Ja. En Jenne Waard draait nou alweer. Ja, dit is fantastisch. Dit is zo mooi. Het is sure eens even. Het is een prachtig tactisch speeltje is dit. En een prachtig plaatsje hier vanuit de loftwaai. Hele kwarte cruiserekjes. Het is nou Ljouwert er helemaal aan de linkerkant in beeld. En nou is het Dan is de vraag aan zijn waar is derde en waar is vierde. En Jenne Waard krijgt de dreig. Ja. Jenne Waard krijgt de dreig. Ik zit er tegen bij de wal. Ja. Want hoe bakboord Snits, hoe stuurboord Jenne Waard. En die moet er... Dat zullen we dan nou rechts in beeld. Ja, die moet del houden. Die moet ik achter de sneker pandel. Jenne Waard verliest weer een plakje. En helemaal onderin daar bij de wal. En die kan correct om dat puntje heen. De jouwer. Die zielt er ik fantastisch. Ja, ik had leerder zijn, maar die had er gewoon erin. Dit hier. Fjouwer skippers, maar daar ben ik een heel soort adviseurs wisselen. Hè? Ja, er binnen een soort, wat dat betreft, is er een soort wisseling west. Ja, we hebben al een paar keer zijn. Er zit Pieter Jan Posma onboord. Nou. De jouwer die nou vlak achter Ljouwerdel zit. Ja. En die zit er al mooi bij. Er zit nou Bint Kramer op het achterdek. Die heeft iets bij Huzum. Op de achterdek doen. Een heel betoefde zieler is dat. En Ian, ik dit scootjes kent. Hè? Ja. Net uit de scherpe jachtje zielerij komt, maar echt scootjeszieler is. En de oudskipper van Huzum. Johannes Meter. Ja, hij bij Bint Kramer adviseur wie, die zit nou bij Akkerum op het achterdek. Nou ja, Jereveen heeft eigenlijk 2 adviseurs. Ja. Jaap Jongsma die zit achter bij Sietse op het achterdek. En Jens Jongsma die zit op het voordek. Nou, dan zullen we de adviseurs nou ik net te volle eer. Ja, want het is natuurlijk zo'n hele bemanning die gewoon scherp is. Maar het is een team, hè? Het is een team. En, maar met dit waren deze wien
is het wel een schaakspel. En komt het gigantisch op tactiek aan. Dat is de ene wedstrijd echt wel verschillend maar horen. En dan is ik hier helemaal links. Sjuggen we de Jouwer. En de Boppen in. Ja, die is denk ik toch een hele eind tros zetten. En heel nieuwsgierig hoe die straks in het kruisrak uitkomen. Heerenveen bedoelst? Nee, ja, of de Jouwer? Nee, de Jouwer. Ja. Snekerpan. Hier is Snekerpan met Sjoerd Hofland als adviseur. Jappie Visser zelfs als skipper. Je gaat de Jouwer, Marinus de Jong en Beind Kramer achterop. Nou ja, wat ik zei ze, Ilke, het is net zo dat het maar dit, een Wienkracht 2 rijden een saaie wedstrijd is. Absoluut niet. Nee, dat krijgen we wel vaker, maar dat ligt te waar. Ja. Ik bedoel dan... maar er wordt echt nog vol omstreden om die eerste plakjes. Ja, het is echt Sjen. En dan is er ook nog een die voorop zit, die ik een adviserende rol had. Ik vooral over het wetter Sjen. Waar de wien zit, waar de golfjes binnen, waar de vlaagjes waar komen. En dat kan ieder rak verschillend wezen. Want ja, dat ben vooral als het maar die lietse bootjes die gewoon honderden, duizenden uren op het wetter maken gaan. Ja, die vielen dat gewoon haar staan. En hier zorgen we... Hier hebben we dat we heel mooi in de beeld. Hoe er echt streden wordt. Ja. Nou ja, nog wel een mooi gonkje in. Ja. Snitsu stuurboord, daarachter Akram op bakboord. Maar de verliezer van Jelwaai, dit eerste rakje, is toch wel Jennewaai. Ja. Want ik het vind... Jereveen. Ons hebben we het over Husterveen leuk. Ja, het is ook al zo ingewikkeld. Ja, maar Jereveen. Maar is het Jennewaardse scootje al voorbij? Ja. En de Jouwer is het Jennewaardse scootje voorbij. En Akkerum en Snits en Lemmer, ja. Die het er wel op. Ja. Maar sjurgen we nou de Jouwer op kop? Ja. Ja, wees. Ja, wees. Het is het Jousterskoetje dat hier de leiding neemt. Rinus de Jong. Fantastisch. Wol bij de outsiders neemt. Hey. Absoluut. Want ik in de voorwedstrijden de Jouwer het al heel best. Dus die waar hield hij het neemt. Mooi Snits. En de Lemmer als outsider. Schitterend mooi. Rinus de Jong, pet verkeerd hem op een kop. Traditioneel, ze had iedereen, ze herkennen we douwe Snits altijd onder zijn hemd. En dat reerde klotskopen hollen van 11 meter vroeger. Ja. En hij had de pet altijd oors hem op hollen. Aerodynamisch, zullen we maar zeggen. En dat had Juwet echt tot zien vertutten. Want zij hier vanuit de start aansluiting bij die kopgroep, maar wie daar op het 5e plakje leuk net. Op een 5e om de eerste hegetonnen. Maar ik het vind. Jereveen treden op dit stuit. Achter de Jouwer en Jouwert. Dus er is aardig wat wisseling hier. Dat gaat hartstikke mooi. Jereveen doet heel mooi mooi. Leidt nou dus op het tweede plakje. Ja, Jennewaard is echt oorzaken. Leidt nou in de middenmoot. En dan valt het me toch op dat ze aardig gong hebben. Dan denk je van, nou het waait als net. Maar dat je dit zoals jongen, dan waait het wel. De loft beloekt ik een beetje. Ja. En het wie ik een versissing dat er wat wien bij komen zou. Nou, dat zou ik alleen nog maar mooi wezen. Dan ben ik... Nou, en we hebben hem nog een heel tijd net neemt, maar
het grauwste scootje nog heel tijd net in beeld. Komt wel Ja. wat naar voren. Leidt nou op het nieuwende plakje. En gaat Janne Water Aasten misschien wel voorbij. Dus een zo'n wermplakje opschouwen. Maar het is ik altijd lastig om uit dat middenveld bij te komen. Hè? Daar leidt het in de regel dicht op elkaar. En dat is lastig om naar voren te zien. Heerenveen doet het ook goed. Ja. Vierde plakje lezen ze mooi. 3 of 4 mooi. De Lemmer. En ja, het is ook heel fijn om te weten. De kerst wel een flasseizoen hebben, de kerst wel goed zield hebben. Maar in de SKS gaat het er echt om. Heb ik dan nog de snelheid die toch dat erin zit? Nou, bij Heerenveen kunnen we constateren dat dat goed zit. Want zij ben wel de meeste skippen voorbij gegaan deze wedstrijd. En wat verzels ik ze is, want die voorwedstrijden binnen alle keer hartstikke leuk. En mooi om te zien West stierst. Maar dat is vaak maar 1 dag. Lemmer Ahoy is dan krijgt even wat meer. Maar verder is het vaak maar 1 dag. En zo'n reeks van 14 dagen is wat oors, hè? Zeker. Dan moet je alle dagen weer op scherp staan. En je weet ik nooit hoe er nog wat uitziekje is of wat ik maar. En nou weet je dat iedereen op zijn voelst en zijn beste materiaal en alles en zijn beste bemanning en alles bij elkaar op scherp is. Het is in de regel had het nog nooit zo volle zijn hoe je je vastseizoen zielen. Willem Zwaga zal vanzelfs winnen willen, maar het gaat over 14 dagen en is hij denk ik tevreden met het plakje waar hij nou zielt. Ja, want de Jouwer leidt echt wel voor Ljouwert. Dus de Jouwer op 1 en Ljouwert op 2. En dan op 3 en 4 de strijd het Heerenveen en de Lemmer om. Dan 5 Snits, 6 Zoon, Jennewaard en Akrum. 8 Drachten, 9 Grauw, 10 de Zuidwesthoeken. Die is aardig naar voren komen ik. 11 Watzijn, 12 Langwaard, 13 Huzum en 14 de Heerlemoor. En de scootjes van Ljouwert en de Jouwer, ja, dat ben ik gewoon mooi de meeste kanten meters doek. Nou ja. En dan had je dat om correct te wijzen. Ljouwert 183,7 mooi ze zetten. Dat ken je verschillende combinaties kennen ze of wat de Grutzeil en de Lietzere Fokken, maar daar had ik nog verschillende turen bij. En de Jouwer, ja, dat scheelt ik haast het 10 centimeter, maar dat is 174 maar Ljouwert. Maar de oorskoetjes, dat scheelt die erachter zitten alweer. Ik weet 10 centimeter, dus Ljouwert had haast 20 centimeter meer tuur. Dan bij Gelieks een snekerpan. En het Heerenveen, want Heerenveen leidt nou te redden. Heerenveen die had die mooi 164 steeds maar alle roene centimeters zetten. Dat is een lietse 20 meter verschil. Ja. En mijn sokkenwien, dan verneem je dat toch? De Lemmer 171 centimeter. Maar ja, dat zijn hele formules. En dat is ik weer het gewicht, de breedte, de lengte, de weerstand die het schip had. Het zijn hele ingewikkelde formules. En ze zijn er ik nog heel tijd net door uit wat nou de goeie is. Hè? Want ze zijn er nog de hele tijd bij ontsleutelen. Ja. En iedere keer als we verhoren het, moet er weer naar je turen onskaft worden, moet er weer de masten weer verlengd worden. Het kost klauwen me yield. De Jouwer had hij hem een iets beetje zield. Want Ljouwert ken heger. Maar een beetje zielen
hoeft soms net verkeerd te wezen, want hij krijgt ik weer wat een gonkje er terug. Tactisch jongen wel heel sterk, want hij komt in elk geval de bakboord om. Wat een slag ik wezen mooi. Hij had voorrang. En dan is het heel nieuwsgierig hoe het tussen Snits en Ljouwert straks komt. Ljouwert die gaat op de win, maar die komt wel hoe stuurboord aan. Ja, ja. De jouwe niet in. Ik kan hem nou definitief noteren. Nooit de eerste cruiserak. De jouwste Rinus de Jong als eerste op bopperste ton. De jouwer in. Ljouwert gaat nou eens 200 tonnen. En daar is het Veen ik al. Ja, Jereveen. Jereveen. Jongen, wat. Maar als je die maat terug. Ja. Want Snits jaagt hem terug. Die kennen lang terug de wien. Maar ja, en daar profiteert de lemmer van. En dan weet ik net dat dat een tactische slag van Snits is. Want zelfs het Veen draait eromheen. Maar ja, Snits kon ik net door de wien. Want die hier lemmer er al achter hem op zitten. Dus die moest wel. En ja, hier je profiteert het Veen er gigantisch van. Die koe ik wonderbaarlijk daar toch een heel lang oploeven. En koe alsnog om de kop van de snekerpan heen draaien. En komt nou met gang oer het scootje van de lemmer heen zetten. En zielt nou een derde plak. En dan valt Snits waarom nooit vijfde plak. Je zit nog een strijd in hier, want Akram is er ik al. Akram is er ik al. Dus pakt Akram dan dat vijfde plakje. Daar ligt het wel op, want ik zag Snits net meer. Die is helemaal... Die is even naar de zielskwalitaal om de pen. Om wat oefening, denk ik. Maar die is heel lang uit beeld. Maar die draait erom. Maar we schreeuwen toch Akram als vijfde op. En dan Snits. En Snits als zesde. En dan komt heel dichtbij daar ik als Sander al Jennewoord om het ton. Ja, en dat is dus... Maar die is dus afzakken in één route van het eerste nooit zonder plakje. En dat komt alle keer terug dat cruiserek. Ja, het hele mooie lange cruiserek. In feite zoals de scootjes nou haast even optillen willen. En gelijk weer naar die tonnen zetten, want dit wordt een heel stuk. Weer onderwijs naar die onderwindse boei. Om weer het hele interessante cruiserek in te gaan. Ja, de tussenstand kunnen we dus weer melden. Want we hebben een tonnenronding gehad. 1 de Jouwer, 12 Ljouwert, 3 het Jereveen, 4 Lemmer en 5 Akkerum. En dan krijgen we op het zesde plakje Snits. Zonde Jennewoud, 8e. Liek het dat grauw te wezen? Ja, gaat nou om de tonnen. Grauw en daarachter komt dan Drachten als njogende om de tonnen. Dat zijn de eerste njoggen. De oren die zitten alle nog in dat cruiserek. Dus dat kunnen we nog net vertellen hoe ze krijgt om die tonnen heen te komen. Maar dat zullen we dadelijk wel als ze die tonnen rond hebben. En deze man hier nou maar de stick in de hand. Ja. Het is net een stick, maar dat is de lood natuurlijk. Maar die had in het duister leven, dat steek wel in de hand. Dat is Frits Doop, dus een ijshockeyer van het Nederlandse team. Die staat hier, speelt altijd bij de Flyers. Oerstap naar Den Haag, maar hij is nou even oerstap naar Grauw. En nou ja. Een topsporter. Topsporter. Ja. En onder wat simmerse omstandigheden dan het ijshockey. Maar altijd grappig te zien dat er altijd topsporters binnen die dan toch weer wat op die skippen verschijnen. We hebben wel oud-reedrieders jongen of reedrieders. Turners. We hebben natuurlijk bij Akram zit Richard Koehoorn aan boord. Zwemmer net als mij. Dat is een zwemmer. Ja, vooral ik zwemtrainer. Heel succesvol dit hier. Maar HZPC, de zwemclub op het Jereveen. Nou, dat is altijd aardig, dat soort weetjes.
Hier is Sjövik Marine Spool zit hier aan boord van het Heerenveen. Jaap Jongsma met de pet op. Ziet ze brouwen zelfs on het helmhout. En dan zien we ze weer heel mooi trodde 10 gaan. Van Ian, Nice De Jouwer, Ljouwert, Heerenveen, Lemmer, Akrum en Snits. Zuidwesthoeken gaat nou als 10e om de tonnen heen. Want de eerste joggen hier we gaan. En 10e dus Zuidwesthoeken, Olfde, dat zeel. Zo lijkt het Langwarweren. 12e Huzum. En dan denk je van, hé, wat zijn jaren daar toch ik nog bij? Ja, die jaren daar ik bij. Maar wat zijn die, het toch weer een beetje zittelid in dit cruiserek. Want wat zijn is weer een oorzaken. Liek het nou op het laatste plak te lezen. En dan is de hele mannen is tredjende. Dit is de Zuidwesthoeker die dus als 10e om het tonnen gaan is. Kunnen we even waarom scannen. Dat is zo mooi dat we sommigen wat leven net scannen. De fouten even of wat er aan de hand wie wat de situatie wie. De tonronding hier bij. Hier zitten we nog in de 10e. Maar hier de tonronding van de Snitse pan. Die komt Veenronding. Het wordt helemaal omhoog gedwongen. Want die loopt door het stuurboord. En ja, die krijgt toen zo mooi ik nog. Die ken gewoon, die wordt net door de wind dwongen. En Snekerpan die koer net door de wind. Want die hier Lemmer daar van achterop. Die hier hem net helemaal vrij zielt. En daar terug moest Snits helemaal terugzielen. En op een miraculeuze wijze kwam het Heerenveense scootje om de kop heen. En ja, daar komen ze prachtig bij. En dan lezen ze boord aan boord met de lemsters. Mooi een soort gang. En de mensen hier in de 10e die genieten je. Want de Snekerpan die vaart heel deun bij de kandel. We zien niet dat ze de puts erin gooien om die gong er maar uit te krijgen. Uit dat scootje krijgen. Want ja, de Snekerpan die zit deun op het Heerenveen en de Lemmer. En Akkerum loopt er correct nog voor. Ja, en je wil zelfs net een botsing hebben. Zeker net in de 10e werd maar heel een beetje bewegingsronde is. Jennewaard door de 10e heen. Grauw erachteraan, Drachten erachteraan. Langwar is om de heegste tonnen op het 11e plakje. We hebben nu haast alle 4 scootjes die het cruiserek gaan hebben nog net heel dol. Er moet nog treien om de tonnen heen. De Huzum, de hele mannen en wat zijn nog. En dan zit de Varijn, die zit alweer in het volgende cruiserek. Dat is maar een heel liets cruiserekje. Maar toch. Net skierig om te zien straks de koers van Varijn. Zorgen we helemaal de Jouwer die volle meer de boppenkant houdt. En Ljouwert die er helemaal rug zet. Nou tussen het tuig van Drachten en Grauw terugzorgen. Volle leger in het veld leidt. Ja, en dan is Grauwste Scootje strijd ontleveren. Mooi. Ja. Hartem Hoekstra, de debutant van op het Drachtste Scootje. Even onboord bij Grauw. Ja, ik werd een vrachtmeisje dit jaar op het wetteren bij Grauw in boordjes en in het wetter zat je hem joggen lezen. Het is weer een enorme publieke belangstelling. Mat eens ik wil hier op Grauw, want vrouw de kant binnen eigenlijk geen plakken dat je het echt heel goed schenken. Dus de 10 is natuurlijk mooi omdat ze er dichtbij komen, maar net dat er echt strijd leveren wordt. Nee, dus je moet eens wel een boordje hebben en om de kantlezing gaan, om het wedstrijdveld heen, als je het goed volgje willen. Nou, dat wordt dus machtig dienen. En Sjugger zijn we langs die rand. Ze kennen gewoon wel een kilometer van boord naar boord rennen haast. Zo deun leidt het al hier op elkaar. Prachtig gezicht. Ja.
We hebben het al een paar keer gehad hoe die debutanten dit hier natuurlijk. 4 debutanten, nog nooit zoveel nieuwe skippers in 1 jaar erbij. En een van die debutanten, dat is Hattem Hoekstra. En met hem hebben we praten voor de wedstrijd. En de vraag wie, ik denk dat het haast logisch is dat je dat vreeg je aan een debuterende skipper als ik zenuwachtig is. Ik ben benieuwd wanneer ik zenuwachtig word. Het zal laten komen hier, maar tot nu toe gaat knap. Want hoe hast u de Aroene weken voor het kampioenschap teruggebracht? Nou, mijn hoop geregeld. Wij moesten natuurlijk het scootje nog het scootje weer aardig kleren, met volskip met kleer, eigen boord met kleer, eigen zaak met wat dingen houden. Dus tijd van zenuwen hebben wij net gewonnen, dat is ik maar goed. Genoeg afleiding gewoon, dus Aroene dagen. Wat vies van het skip en die bemanning die ze bij Drachten heeft? Helemaal super. En dat zeg ik net omdat je dat zo moeten. Maar we hebben een prachtig skip. Het is van het winter prachtig onderhanden naar mijn vriendje. Het lijkt er schitterend bij. We hebben een hartstikke leuke ploeg. Daar hebben we het hele jaar hier mooi mee gebouwd. We hebben heel veel zin en we zijn heel benieuwd. Het is ook wel bijzonder, want u volgens die familielijn eens op. Hoe is dat? Is dat om dat in die voetstappen te stappen? Dat is bijzonder. Dat is heel mooi. Ja, u heit het skipperwest, mijn paken, mijn oerpaken. Alle op ditzelfde skip. En dat doet iets met het gevoel wat je erbij hebt. Dat is helemaal fantastisch. En je ziet er net harder van, maar het is wel heel erg leuk. Ja. Wat verwacht je van het kampioenschap? Ik denk dat wij 2 weken een heel boel willen herstellen. En dat we elke wedstrijd vol de vak in. En ik verwacht dat we eindigen in Snits. En op welk plak dat zullen we hebben. Is er ook nog een beetje onderlinge strijd tussen de fjouwer en nieuwe skippers? Ja, maar net meer dan maar die oortredje. Dat is... Nee, ik vind het hartstikke... Het is heel bijzonder dat je dit waar maaien. Dat je skipper weer maaien. Dat is voor die oortreien jongens lieke bijzonder als voor mij. Nou ja, ik gun ze het beste. Maar vlak achter u. Ja, zo simpel is het. Ja, jij wil winnen, hè? Ja. Ja, maar je hebt er wel maar elkaar gewoon dat je hem iets delen, dat je hem alle fjouwer nij binnen? Nee, net zo bot. Je bent vooral met je eigen ploeg bezig. Met je eigen dingen. En zeker in je eerste jaar heet natuurlijk Smoordrok. Jasper ken ik dan wat beter. We wonen in hetzelfde dorp. We hebben Tegere Zield. Daar hebben we het wel eens over, maar net uitgebreid. We hebben nog in ons eigen. Het doel van Hewitt? Ja, winnen vanzelf. We zeggen dat er weer een tonnenronding omkomt. En dat liep het weer heel spannend te worden. Want ze komen alle keer weer tegelijk op die tonnen aan. Ja, Jervin, Grauw. Grauw? Grauw? Waar komt Grauw nou van? Nee. Het is ongelooflijk. Nou ja. Ja, dat is juist maar weer, hè. Wij zijn dat juist er nog van zijn neef, Douwe Visser Snits. Ja. Die koer dat ik, hè. Dan zeerst hem net en in één wieder er. Nou, dat is nou bij Grauw echt het geval. Grauw zit erbij, Lemmers zit erbij, Akram zit erbij, Snits zit erbij. En Janne Wout. Dat is toch Janne Wout? Die kent wel heel mooi, komt je toch wel weer mooi waaien. Die krijgt geen les van deze hele club. En daarna zit het Veen. Luid binnenste bij de ton, zoals dat dan jet. Boord om boord, die skippen verbinden elkaar alle hier. Dus die moet ik rond te krijgen. Die kennen nooit zo'n mooie ronde als Janne Wout. Dus die zal leger uitkomen. Die moet haast heeks om. Dat zullen we nou baren. Dan is het een lienig skipje. Dat is wel weer... maar ze zijn wel betietje. En Grauw. Maar het is ook wel weer bijzonder dat Janne Wout er weer bij zit. Want Janne Wout lijkt nou dus gewoon weer op de derde plak. Ik ga straks de track en trace even weer omzien van... Ik ben heel benieuwd. Oeh, ze snijden hem heel scherp. Maar geen meter, ik 4. Maar wat ik van Grauw nog net zo snap... dat ze hem daar wat achtervallen lieten. Let ze maar de kop, zitten ze erachter. Ze kunnen net loeven. Kunnen ze nou op die het gat dicht krijgen. Want Lemmer komt nou volle heger bij die ton uit. En dat kerst heel mooi zien op deze droombeelden. Maar nou hebben ze de mazzel, de Grauwsters... dat er een obstakel loopt en dat heet het starteiland. Ja. Daar kunnen ze gewoon... Daar kunnen de Lemsters ook net dwars terug heen. Maar... Het is toch wonderbaarlijk dat wij... wij zitten wat te sliepen, maar... ze komen in één keer, ze in de 10 lijn, ze nog een heel lijn achter.
Tje, en het veenkierster komt er vol aan die kant. Die kierster voor, die kan hegen het. En tje, nou eens even, prachtig, prachtig. Die komen gewoon aan de goede kant van het starteiland. Wie is die oren daaronder? En ja, de Jouwer is ik aan die kant. En Ljouwert is aan die kant. Jennewaard is aan die kant. En hoeveel heger als het veen steeds maar daar waar komt. Grauw gaat er ik achter del. Jerre had het veen een hele mooie slag maken. Komt volle heger uit. Verliest wel wat gang. Maar Station, wat een verschil. Die je daarvoor kiest en oren daarvoor. En dat is ik het mooie natuurlijk. Ja, dat is net alle keer hetzelfde toch. Maar aan de andere kant, als hem Safir vallen liet, maar het ik voor kiezen om gewoon een keer door de wind te gaan. Want dit binnen tientallen meters die het verliest. Ja. En we hebben bijvoorbeeld een Lemmerik, heel mooi boven. Wat een schitterende wedstrijd. Wat een fantastisch obstakel dat starteiland nou. En die meesten die zitten daar gewoon die weten net, die krijgen een pijn in de nek. Want die zien ze links, rechts aan alle kanten om dat starteiland in te vliegen. Fantastisch. Veen. Jerveen. Nou, dat is de laatste keer. Maar Jerveen. Hakt jongen. Dit komt heeg uit en grauw. Slaat het er toch, ondanks dat eiland, toch weer heeg op te klimmen. En Jennewaard houdt hij zijn plakje. Die is oerbakboord zelfs, dus die had voorrang. Wat tot de eerste twee is net verloren. Maar daarachter, daar is echt een hele volle strijd ondergang. Dat zit heel dicht bij elkaar en dan kunnen we absoluut nog net verzezen hoe dat verinneren zal. Maar dat grauw daar weer bij zit, daar ben ik wel heel... Vind ik heel neuwe hoe ze dat gewoon hebben. Hier ben we onboord bij grauw. De concentratie op de gezichten. Dus even help. Nee, dit is Albert Visser, de beëerde opvolger van Douwe Visser. Nou, Jennewaard gaat om het tonnen. Dat is dan de nummer 3 in de wedstrijd. Jennewaard. Dan vierde. Ja, daar wordt omstreden tussen het Jerveen en Grauw. Jerveen liet het dat vreest te winnen. Dan is 5e Grauw. En 6e. Ja, waar is 6e? De Lemmer, denk ik. Ja. Het even veromsneukt, maar Grauw had ik een mooi cruiserakzield. Toen hielden ze de oorsluiten nog net. Toen ze vanuit de wiede hier kwamen. Maar in de 10e hielden ze vrije wien. Wils dat lietse groepje. Waar Snits bij ziet, waar Jerveen bij ziet, Lemmer. Die houden elkaar wat in de besnijding. Ja. Die baseren het bij die wal. Ja, dat, bij die wal, maar die putsen erin, de remmen en alles. Ja. Dus daar toch winnen ze elkaar als rem. En daar hier het grauwste scootje geen last van. Dus die kwam met een hele vrije wien. Met een heel soort snelheid. Plofte die gewoon tussen die oren scootjes in. En ja, is nou volop in de street. Ja, ze zitten weer bij. Nou is de nummer 1 en 2 die rennen er nog wel eentje uit. Maar ze zullen samen mooi van kennen om het tweede plakje. De staan is weer in beeld ik. En wij hebben het al neemt. De Jouwer dus 1 en Ljouwert 2. En dan als tweede om die tonnen gong Jennewaard, 4 het Jerveen en 5 Grauw. Maar die laatste 3, 4, 5 zitten heel dicht bij elkaar. Dus dat zou samen nog eens kennen. Ja, Rinus de Jong die had een mooi gatje. Mooi Willemswagen. Dat is een 74 meter. En, dan had het jouw scheepslengten. En maar dan, Jennewaard, ja, dan is het een 300 meter al, dat verschil. Dus dat is echt een aardig gat. Dan, dat zeiden ze het al, maar dan hebben we nou de meters er even bij. Akrum is 6e. Sander Snits, die is dus echt al zakken. En Zuidwesthoeken. Hey, Zuidwesthoeken.
Ja, 8. 8. Ja. Het is een wedstrijd om scherp te blijven. Kap maar er goed bij. Want er gebeurt van alles. En dan wat zijn. En de hele man naar binnen. Drachten is een jochen. De Jouwer en Ljouwert, die binnen nou weer in dat Zuiderbusterwied. Die gaan weer op naar die tonnen die er op de Zuiderbuster Ie leidt. En die krijgen dan daarna weer een heel lang cruiserek. Ik zie even op de klok zien, het is kwartier voor 4. Ik denk dat ze net heel lang meer zielen, Ilke. Ik denk dat het de laatste ronde is. Dat mag het wel. Ja. Want het is straks nog een heel lijn. Want het finish is, zoals we weten, bij het starteiland. We hebben nog maar correct omheen binnen machinaal. Ja, dus dan doen ze dit rondje nog. En als we dan aan de web bij het starteiland binnen, dan zal de finishje worden. En dan is het al een hele mooie lange wedstrijd. En dan is het een hele mooie lange wedstrijd. Wat we hier bij Grauw ik wel eens hele kwartwedstrijden gewoon hebben. Maar dat is Joort absoluut net zo. Het publiek krijgt echt wat ze recht op had. Een mooie lange wedstrijd. Wil ze daar toch nog een heel loefdueltje, ja, daar links in beeld. Ja. In de vaderwiensrek. Bin een beetje Starum en Snits te wezen. Hier is Snits. Maar vlak daarbij de Zuidwesthoeken. Dus daar is gelijk Ilke. Ze vechten even een loefduel uit. En Jappie die draait hem dan over voorbij. Ja. En dan kan Auke mooi draaien. Ja. Ziet er zo mooi bij, maar... Nee. En Auke de Groot die doet het ook hartstikke goed. Dit is de voorlijn van de wedstrijd. En dat is juist duidelijk dat gaat tussen de eerste 2 en de achtervolgers. Dan kunnen we uw jild wel inzetten. Als op de Jouwer, als op Ljouwert. Maar we hebben ik zo'n wat voor verrassende wendingen het hier. Ja. Maar het wordt wel steeds heel typ grutter. Ja, het gaat wordt grutter. En... Maar Willem Zwager rent wel weer in op de Jouwer. Ja. Ljouwert won hier in 2018 ik. De memorabele wedstrijd. Ja, dat was een hele memorabele wedstrijd. En dat doe ik de allereerste keer dat Willem Zwager een oefening behellen. En ja, ik stapte dan bij de winnaar altijd om boord. En het doe echt een explosie van blijdschap van alle grote man in trin. Dus de vraag doe ik van hoe kan het dat je hem zo verschrikkelijk emotioneel binnen na deze oefening. En hoe wie is de Willem omheen? En dan zeggen we een zwarte wimpel, de rouwwimpel. Want ze hier een bemanningslid verlen vlak voor het seizoen. En Willem hier dat bemanningslid, de Wiets, de huid van Steffen en Mart Huisman, die ik op het scootje zitten. Die belooft van een oewinning van mij is een oewinning die ik heel verdij. En de beste keer dat ze zielen. Wintert ik nog. Dus vandaar dat ze doe ik heel blij wien. En heel emotioneel wien. 2018 nog we zijn in Jerlien. Daarna het Grauw hield het woon. Maar in 2019 nog de Lemmer als winnaar. Daarna hield het Grauw dit jaar woon. Nou, dat sjuk. Je moet net zitten. Het zal gaan tussen de Jouwer en Ljouwert. En de Jouwer die het al eens een keer een die-oefening behellen. Dat wie op een Veenhoop. Maar dat is mijn lotje. En dat is mijn lotje. Dat wie in 2022. Dus dat is ik al 3 jaar lien. Dan is zo'n wedstrijd zonder dat je net lotte hebt. Het is mooi natuurlijk. Volle moaier. Ja. Hier de Lemmer. Op een 5e plakje in de wedstrijd. En hier die 2 wedstrijden krijgen we hier. De Jouwer en Ljouwert. De Jouwert liet het echt weer dichterbij te komen. Oh, dit is een mooi gevecht. Kiest er wel voor om hem eronder te sturen. Net de Boppendel. Want hij weet toch dat
dat de jouwe loeven jit. En dan had je alleen maar kans dat de Efterhoede gewoon, zoals we zeggen, wat Grauw presteerde. Ik met hun, ik bad. Zij gokken erop of willen gewoon de strijd in het kruisrek omgaan. Want anders dan ben je misschien 2 slachtoffer. Grauw gaat ik wat omheen. Jereveen die dat niet krijgt al even. Even een loefdueltje om Boppers te skip te blijven. Ook hier ze wel misschien 2 aan. Ze willen gewoon aan de binnenkant blijven. Dan gaan ze voorrang bij de tonnenronding. Ja. Maar de wal keert het skip. Er is een uitspraak. Nou, dat is nou ik. Onboord bij Grauw. Achterop zullen we Tammo Oosterhoff is zijn karakteristieke houding. Hè? De adviseur bij Grauw die zit vaak met de handen in de zijde om hem te zien. Zie ik het uit met de vlaagjes lezen. Zucht wat de orenskoetsjes doen. En is ondertussen weer wat opdroegen, denk ik. Ik denk het ook wel, ja. De highlight in de eerste start even op boord. Mooi een ervaringje. Daarachter zie ik heel mooi de lemmer. Maar ze is zenuwachtig ontzield. Ja. Het is geen strakke koers naar de ton, hè? Het zit alle keer tegen bij elkaar hier. Want achter die eerste 2. Zij binnen gewoon onder de vingers de stroshield. Ja. Ze binnen nog net vrij, maar ze hebben wel vrije wien. En dat is heel knap. En Jan Wat zit er weer voor, hè? Die houdt goed staan. Ja, die is, denk ik, let me even ietsje minder zien. Let alle jaren maar de duels zo in. Want die had er gewoon echt een vrijgatje. Deze ben alle maar elkaar in de street om binnen skip te blijven. Ja, dat wordt. Zullen we nou mooi onder in beeld omheen scoren. Had nergens les van. Want ik de jousters en de Ljouwers, ja, als ze in de wust als ware een twameister. De wust in je skip, dat remt wat. Nou, we zien het, zeker het gonkje wat Jenne Woord nou had. Volle meer gong. Ja. Maar als we even zeggen naar hoe het ze krijgen maar dit hele lange cruiserek en dan nog tot de 10 naar het starteiland, dan wordt die finish, dat wordt wel Jel Viermen, denk ik, ja? Wij zullen net eerder finishen als Jel Viermen, lijkt het. En dan hebben we een hele mooie lange wedstrijd gewoon. Want het wordt dan wel even voordat ze weer bij het starteiland binnen. Hier is Grauw weer. Het werkje. Hoe wordt erin? Dat is de Sjen. Aan de goede kant staan. Want zie me deze wien net zo barren, maar als het waait, dan kan ze loert helemaal omklappen. En als dan aan de verkeerde kant is, dan was gewoon op boord zitten of slimmer nog, rekkers helemaal bekneld. En het is weer mooi om te zien hoe het dat er werken wordt dan. Hè? En hoe je ik geer werkje met. En daar houdt Ian gewoon een beetje de wierrichting in de gaten. Mooi de hand. Maar we beginnen op naar weer een heel nieuwsgierig cruiserek. Onderin zullen we het lied, bovenin zullen we dan onderin de maar deze tonnenronding wordt ook wel interessant, want Ljouwert en de Ljouwert liet het nou weer voor te lezen. En maar de Ljouwert is binnen skip. Die is binnen skip, maar Ljouwert is Algiepe, die had een stuurboord. Dus maatje, ik weer een hele eigen kar, wils de Ljouwer natuurlijk nog op bakboord had. Ja. En Ljouwert zie ik het er echt een beetje de wien van de wal, de stroming. Nou, ik het tuig van Ljouwert naar de orenkant, naar de bakboordkant. Maar het ben de Grauwsters weer die duidelijk zien laten. Ja jongens, dat wie even een misserke bij de start. Maar wij zijn nooit verslaan. Oh nee. Zeker niet. Fjouwerdik. Weer ze daarop naar de tonnen.
Mooi om zo dat oersjocht te zien. Kotje van Jenna Wout naar de koprenners is ik aardig slonken. Ja, dat is nog een 140 meter. Dus die hier mooi kruisrak. En er komt wat meer wien. Ja, dit voorste scootje is het Jereveense scootje. Het is heel mooi zien hoe ze fjouwer dik hier over de Siederborst hier gaan. Mooi Jereveen, Grauw, Akrem en Lemmer. Bij Ljouwert hadden ze het tuig al wennen aan de andere kant. Ja. Die hoeven nou ik net zo hut te gaan. Want die zorgen toch dat Jouwer, ja, die had gewoon varang. Dan kun je er beter maar iets beetje efter zitten dan er helemaal naast. Want dan kun je een tonnenronding optimaal benutten en heeg in het kruisrek uitkomen. Dat betekent dat je ja, een 20 meters minder hoeven te zielen naar de finish. En wat dan wel aardig is aanstaan in dat kruisrek is van beziekert Wilmswagen nog iets? Of is er tevreden met dit tweede plakje? En volgt er gewoon wat de jouwe doet en dan zal er waarschijnlijk wel tweede blijven. Maar docht er nog een onvalslag? Nou ja, en Griff hadden het docht. Maar wat doet de jouwe dan? Dat ben ik nieuwsgierig. Ja. Want we weten, als het in het laatste raakt, denk je is het verdedigend ziel. Dus dan was hij in dezelfde slag blijven als die in worden. Maar ja, het ben zo volle slagen nog naar de bopperste tonnen. Dus het is heel moeilijk om te zeggen van... Ze hebben nou wel die tonnenronding gewoon. Ja. Hier ben we weer bij die fjouwer. Daartussen niet zit dus nog Jenna Wout. Hier hebben we Grauw. Achterin zien we de blauwe shirtjes van het Akkermuskoetsje. En Jereveen zit er ook nog bij. Nee, Jereveen zit er wat achter. Die is wat oudzeker. Ja. Die had de snelheid in het Vaderwiense rek minder dan die orenskoetsjes. Ja, zal ik het wel in elk geval. En Grauw is... die is er voorbij. Akrem en de Lemmer. En Grauw strijden om het vierde plakje. De koprenners ontnoopt daar geen manoeuvres van het Ljouwerte scootje. Nee, die gaat er gewoon achterom. Die volgt het. Dodge is Leeds. Ja. En ik denk dat maar in een slagje is. De wien is zelfs een beetje rommen. Ze komen nog wat heger uit bij dat puntje. Dus we daar, dat weet ik wel de versissing, hè? Ja. Dat de wien een beetje romjes zo. Dat die, ze komen wat heger uit. Ja. Want ze willen... Ja, als het een kwart slagje, dan komt de gelijk weer in die orenscootjes. Die er onder in beeld, in de Efterhoede. En ja, dat betekent een extra slag. En dat kostte zo wat meters. Ja, dat wordt. Eerste route prachtig op kop. Geertje, doe hast alle... Zonde. Zonde. Ja. Als laatste in die kopgroep. En nou weer een prachtig derde plakje. En ik wil vrij vis op een derde plakje. Hè? Want dit is de nummer 4 of 5, 6 en zo. En die rakselen hier nog heel stadig om die tonnen heen. En dan moeten we toch Grauw als nummer 4 opschroeven, hè? Lijkt het wel dat het met chance in doos. Nee, helemaal nee. Dat is, maar het is wel opvallend natuurlijk. Ja, ze hebben zelfs all of the line en nou vierde. Ja, dat is heel knap. Dat is knap. Ja, we profiteert van de gotten die er voelen en het bij elkaar kluten van die scootjes. Wat een enorme rem hier daar in de tienje. Akrem vijfde. Dat houdt mooi staan. Ja. Dus dat aardig stabiel. En dan Lemmer op 6. Dat ben de eerste 6. De Jouwer, Ljouwert, Jennewoud, Grauw, Akrem, de Lemmer.
Daar zorgen we de jousters op de achterhoede omkomen. Ljouwert, maar tot Rode Wien. Vanwege die achterhoede. Ja. En de debuterende skipper Jasper Visser. Doet het heel best. Fantastisch. Ja. Jouwer draait nou mooi. Ljouwert daaronder. En als allerlaatste daar de hele mannen die nog om het hoekje komen wat. Die is ik aardig oorzakken, hè, de hele mannen. Nou, de hele mannen hield dit wel in het achteraan zitten. Alleen nog bij de eerste tonnenronding, hè, de eerste bopperste tonnen, wien ze tredje. En daarna hield hij het fitje. Door de weekmeter had het nog net helemaal onder praat, liep het wel. Ljouwert op het tweede plak. En ja, vallen ze om of vallen ze net om? Katsjeslieds. Maar de Jouwer had een hele gunstige uitgangspositie. Hè. Die zit er boppen. En Jenne Wout die doekt onder de hele mannendel. Die maakt die slag heel snel aan. Dat is ik heel nieuwsgierig. Hoe vier die wil die oren al. Ja, dat Rode Wien koorden. En hier de koprenner. Hoe zou de tenno wezen onboord? Ja, Bart Kramer is natuurlijk wel wend om kampioen te worden. Dus ik denk dat hij... ja, maar die hoorden. Ja, maar daar hoop ik van dat hij de kop rustig houdt en zo oorspreken kan. En ze wat coacht. En ze coachen, let op die ding, snel niet horen. Zoiets skip, ik let wel op de oren. Want ik praatte juist nog met Marinus de Jong. Hè, de skipper van het jouwste scootje. Ik zei, jongen, de wist hield dit neemt. Ja, lees de drukker maar op, zei hij. Hier de achtervolger, Ljouwert, Willemswagen. Nou, hier toch Willemswagen in een onval hier. Die maakt het zijn slag net heel snel aan. Je het Rode Wien. En doekt naar die punten, want daar zit hij gewoon ik al Jenne Wout aankomen. Ik bedoel, het safvolle scheelt het net. Al liep het de Wien bij Ljouwert wel even ietsje gunstiger. Ja, dat is toch nog wel een aardige kant. Er zit echt wel een gat nog tussen. Als Rinus de Jong de kapper goed bijhoudt. Dat verschil rint op, ja. Dan kan het haast niet door zoals dat er straks als eerste door die streek gaat. En bij Ljouwert kan ik heel tevreden wezen met een tweede plakje voor zelfs. Maar de skipper maakt net efterom zien. De Jouwer kiest er ik voor. Ja. Het is nou toch echt verdedigend ziel hier. Gewoon boppen het orenskip blijven. Als het nou een hele extreme slag maakt, dan kan de Wien ik heel oors wezen. En nou haast vollem in de kans dat als de een Wienvlaag krijgt, dat hij, haast nou de kans dat hij hetzelfde is. Want de 16 dezelfde slag in dezelfde hoek. En als de extremen op ziek is, en als koprenner, hoe je net verder erin, je wil als eerste over de lijn. Dus in diezelfde slag, verdedigend zielen, boppen de turen van de oren blijven. En dat zorgen we het jouwste scootje Marinus de Jong nou van. Dus de Wien je toch wel je net zo hut meer. We zeiden dat de vlagen nog wat strakker doen, maar waar wel zoiets dan kennen is natuurlijk Jenne Wout. Die had niks te verliezen. Ja, Willemswagen kende ik verkiezen om verdedigend op Jenne Wout te zien. In plaats van onvallend op de Jouwer. Maar nou ben ze weer volle dichter bij elkaar. En dan komen ze daar. Het is ook zo'n hoekje waar al je bosjes zitten. Waar er nou. Het is nog een spannende strijd. Het is net beslikken. Nee, die voorste treien die zitten nu op de tweede ier. En die gaan op naar de Peenstrier, dat de tonnen luidt.
En de Jouwer luidt voorop. Maar Ljouwert erachteraan en daarachteraan Jennewold. Dat zijn de eerste treien. En dan begonnen we de dag met een valse start. Met een adviseur op boord. Weer opnieuw starten. Alles goed en iedereen voort. Prachtig mooi eerste cruiserak. Weer alles waar we trommelkeskolen waren. Waar wij in 20 minuten haast het grauwste scootje net neemt had. Dat hij in één keer plofte die tussen de oren skip. Mij leek het wel. Of sloeg die een stukje oer en zich weer in de street mengt. En zitten we nou in het laatste cruiserak op naar de startlijn. De finishlijn, excuus. Ja. Bij het starteiland. Ja, dit zit net zo volle gong hierin, hè. Just hieronder in beeld, daar zit ik wat van die Biemkes. Ljouwert die kroepte heel een lietsbietje dichterbij. Dit is spannend, Jer. Ljouwert zit correct net onder die bosjes. En hoe vier zet hij die slag terug? En daar gaat de Jouwer alweer. Oh, die draait alweer. Die draait hem met boppen. Ja. Maar ja. We zien hier de finishvlag erin komen. Ja, dat zijn wel het finishje bij het starteiland. Dus matten dadelijk nog wel om die hege tonnen en trodde tienje heen. Maar dan zullen er vlaggen verschijnen bij dat eiland. En dan tussen de Friese en de Hollandse vlaggen in. Daar moet dan finishen worden. Maar eerst deze hege tonnen nog. En dat is mooi genoeg en spannend genoeg. Het gaat tussen de Jouwer en Ljouwert. De Jouwer op 1, Ljouwert op 2. Ljouwert die is aan het aanvallen. En de Jouwer is aan het verdedigen. En dan zit er ik nog weer. Sieberen van Ter Wischam en Jennewoud op het tweede plakje. Nou, dit is het veld daarachter. Ja, van al die draaierij. Ja, dat Sieberen van Ter Wischam wel eens wat profiteren. Maar je liet het toch de Jouwer een gotje slaan haar. En ze kan nou een hele lange. Nou zien ze deze slag, denk ik, helemaal maatje. Het schucht maar eens even. Jennewoud komt dichterbij. Die komt dichterbij. En dat is wel weer heel gunstig voor de Jouwerik. Want nou, maat, straks Ljouwert, ja, verdedigen op Jennewoud. Ja, dat is in het voordeel van de Jouwer. Wat een schitterende wedstrijd. Prachtig. Als het zo de hele week gaat, dan bleef het net gaat. Ja, dan bleef het. Nee, dit is een hele mooie wedstrijd. We hebben ik wel eens gehoord dat het op Grauw een beetje saai was. Dat er net een soort wisselingen waren. Maar hier, maar Jennewoud nou eens. Ja, die Ljouwert moet echt op hem draaien. Ja, fantastisch. En dit vindt de Jouwer ik mooi. En ze draaien ik wat let. Want het is echt de Jennewoud dat de vrije wien houdt. Die doekt er gast onder terug. Lezen natuurlijk nog wel boppen en insluiten. Maar het is gunstig voor de Jouwer. Maar Oh, dit is, ik vind het mooi. Dat zie je dat hoe heet die Tour de France ritwinnaar Arendsman? Tijmen Arendsman. Tijmen Arendsman die zei in de laatste seconde had ik tot 2 keer omschoen. En dat hield ik net dwammatten. Nee. Ik bedoel, ik had wel woen, maar wat een ijzerdomme fout. En nou ja, zei ze het hier, ik haast net achterom. Ja, natuurlijk, adviseur, maar net de skipper. Nee. Die moet de gong erin houden, want anders dan krijgt een slagje op het helmhout. En dit is spannend, dit is spannend. Ja, nou is ik er spannend. even chef van hoe vierken, hoe grut is het god. Ja, het is wel dit is wel gunstig voor de Jouwer.
Dat gatje is eigenlijk groter geworden ten opzichte van Ljouwert. Het is nu ongeveer een 84 meter en weer de hele tijd een 30, 40 meter. Het gaat nou meer om 2 en 3. Ja, en hoe 4 is Jenne Wout voor Ljouwert? Want anders kan Jenne Wout straks Ljouwert onroepen voor ruimte voor de wal. Ja. Want ze komen nou op een wal aan. Ja. Dan mat Ljouwert wel draaien. Dit wordt ik spannend. En dan laat Jenne Wout. Even zien wat de Bob tonnen Ljouwert. luidt. Oh, er moet nog een peer gedraaid worden. Ja, En dan zal Jenne wat aan zijn oor roepen. en ik denk dat Ljouwert ervoor kiest om Draait al wat mooi. verder te gaan. Ja, Ja. die moet mooi draaien. Ja, draait mooi. En nou even zien hoe de boothandeling van beide skippers is. Nou is het heel wichtig om te zien hoe snel is je erdoor. Het accelereert mooi het skip. Dit is het teamwork, hè? Ja, Het draaien, zeker, ja. zeker. Oh, Jenne wordt hem al aardig hegel weer. Maar Ljouwert maakt er alles ontwaan om Jenne wordt van hem het aan te liefst te houden. houden. Ja. En daar had de Jouwer helemaal geen les van. Die ouder het vrije wien. Ken die slagen gewoon uitziekje. Want net vierde dat erachter ik nog een hele strijd Ja, ondergang is. Maar ja, Tussen Grauw, hè, Grauw laai vierde. ja die loopt nog een heel tijd vierde. Die loopt nog altijd vierde. En die komt er ook aan, jesje. Daar is Grauw ik al. Die zullen we nou achter de Ljouwerters verdwijnen. Dat is Grauw. En dat is Grauw, dus die komt hier ik alweer aardig dicht bij dit groepje. Maar die zal blied wezen hoe dat ze de skeer behind haar. Absoluut, absoluut. En dat ben klassementsielers, hè. Die zullen ze net toch hier en daar uit het veld slaan. Nou, hier kunnen we goed zien met de tonnen luidt. Rjochts in beeld. De tonnen. En dan zullen we de eerste fjouwer, hè. Dus echt Grauw daar hier links onderin het beeld. Ik een heel soort gong had hier. Kan die nog op het podium komen, Joert? Ja. Ik straks weer zo'n knotsgek stikje door de 10 waar iemand kon scoren kan. Maar het spannend tot ontleest. Nou, er is de krijg ik van alles gebeurd in de 10. Dus dat zou samen kennen. Je wil echt mooi de vlaktes op het wetter, de wienbaan. De Links wienbaan, daar zit de Grauw vlagen. helemaal in de wienbaan. Die had hem heel gunstig. Hier zit de Jouwer even, die had hem even wat minder. Ja, die zit op de vlakstik. Nou, hier Maar- hebben we de jouwer krijg. Maar had wel gong, dus die dreut wel van in de wienbanen door. En nou is het mooi hoe het wetter waar de golfjes ik zitten. Hè. Ze zitten er even net, maar ze komen er nou weer in. Ja. Ja, dat wordt. Maar Ljouwert. Het verbeeld even wat les op de Sjen. Ja, die gaat erachter daar. Ja. Ljouwert. Ja, het loopt er nog voor. Die loopt er nog voor. Dat had ze toch Koert oppakt uit die slag. De Grauwsters. En wat Een gong, ja? soort gong, een soort Ja, een gong. soort gong. Er is de jong wat ontkniepen mis. De fok valt wat in. En dat mij nou juist net van. Of heb je Trodewing? Ja, ze zijn op Trodewing gaan, ja. Dan krijg je dat. Maar die Grauwsters die kennen. Ik ben heel benijd. Nou. Maar Sjen die kent daar om de trog. Die kent precies hoe dat hoekje heen. Ik ken het wetter natuurlijk ook heel goed, en hè? die komen gewoon straks Ja. op bakboord op die tonnen aan. Ja. Maar het wie een heel goed. Maar ja, we houden wel meer grote gaten in die Grauw tegen had je het. Maar Rinus de Jong van de Jouwer komt hier uit dit hele mooie lange cruiserak als eerst om de bopperste ton mooi een behoorlijk gatje. Met een mooie voorsprong opbouwt.
ken in het Rommenwiense rak goed net te volle te sturen en achterom te zien. Dat is weer goed. Ljouwert is nog tweede. En dan wordt het wel spannend, vind ik, ja? Tussen Grauw en Jennewaard. Grauw hoe bakboord dus voorrang. En Jennewaard hoe stuurboord. Ljouwert is helemaal net. Ljouwert is helemaal net. Nog even een opzitterke. Ja. Ja, dan gaat de gong het wel uit. En Jennewaard, die zit nog leger. Die zit nog leger. Die helpt hem dus net. Nee. Of, nou ja, ik denk dat Jennewaard, die kiest ervoor om... een slagje. Trodderwien, want daar komt Grauw om een enorme gang. Maar Ken. Jennewaard, het is heel spannend. Wat doet Jennewaard? Een opschitter? Nee. Jennewaard, je Trodderwien. En dan zielt Grauw je toch naar een... Ja, echt een fantastisch mooie tredde plak. En we binnen net door de finish zelfs. Wat een inhaalrace. Dan zie je tot ervaringen. Oh. De screw op. Grauw op treien. Maar vlak daarachter Jennewaard op Fjouwer. En dan een heel gat, hè. Dan daar komt Akkerem. En Snekerpan. Snits. En Lemmer. En Lemmer die zit er bij elkaar. Veen is ik wat afvallen. Die weer mooi in die street. Veen is wat afvallen, ja. En de jouwe gaat de 10 in. Mooi daarachter Ljouwert en Grauw en Jennewaard. Die mooi nog een keer door de 10. Oer de voeten van het publiek. Haast oer de voeten van het publiek. Nee, ze kiezen door de kant. En dan is het straks een heel iets kruisrakje. Misschien kan ze hem een keer bezielen. Want die skrek worden ze ik. Bob het startrijlijn. Del. Maar misschien een heel iets klapje. Rinus de Jong. Omboei 2 heen. Tussen het startrijlijn en de startkotter. Ja, ze zetten altijd een vlag in het wetter, hè? Ja. En dan moet je dan tussen finishen. De 10. En nou, hier zullen we noemen ze 5 en 6, denk ik. 4 en 5. 5 is Akkerem. Ja. Die is krek om een tonne. 6. En dan is 6 de Lemmer. Daar achterom komt Snits. En dan hebben we hier Jereveen. Nou, dat is ik weer een street. Jereveen is binnen Skip. Ja, de Lemmer draait erom omheen. Ja. Die is er al voor. En hier de koprenner. Ja, mooi. En missen we nou in de top 6, top 7 zeg maar, ik een van de favorieten? Nee. Deze ben haast alle hier terug een heel soort mensen neemt als mogelijke kanshebbers voor het kampioenschap. En dat liet ze gewoon gelijk de eerste deel zien. 1 leidt de Jouwer, 2 is Ljouwert, 3 Grauw, heel vanuit de achterlijn naar voren te komen. 4 Jennewaard en 5 Akkerem. Dan nog een vierde zeggen, 6 Lemmer, 7 Jereveen, 8 Snits. En dan, ja, daarna die matten alle keer die tonnen nog ronden wat er achterom komt. Maar Drachten leidt daar op het 8e plak.
De Zuidwesthoeken komt er ook om, dus dat is ik nog even zien waar dat oprijdt. Maar de eerste zo'n 8 die ben al met tonnen heen. Nou, en laten we dan even naar de debutanten zien. Ja, doe ik eventjes. De eerste debutant is natuurlijk Lemmer. Die het hartstikke goed doet. En daar had ik al wat van verzaaien weer. En Drachten. Nou, had de knap. Hoekstra. Gaat nou om Hier met tonnen. gaat nou met tonnen. Ja. Doet het ook heel goed. Daarachter. Nou, dan Langwar. En Huzem. Hij verzaait ook al. Zijn eigen versissing dat hij van de debutanten wel het meeste. Dus ik kan orenflabberiering houden. Ik ken Siete een beetje. Siete vindt het ik fijn om wat in de underdog-rol te zitten. Ah, dat doet er op het wetter. Dat zoek ik dan net, want... Nee, maar Siete die... Nee, ze hebben net trainen kunnen. Nee, omdat dat die is heel duidelijk. alle gemeenschappen aan boord die het bij de IFKS zielen ik. En dus als je dan beklijks Lemmer Ahoy hebben... Ja, dan zullen ze maar dat IFKS-koetsje. Want daar hier ze al tas zijn. Dus ze hebben eigenlijk net traind. Nu bent de oorzaak net van die trainingsbeesten hier. Nee, dat leeuw ik net. Maar ziet ik wat een tussenpauze? Want... Ja, het Siete is absoluut een tussenpauze. Want er mat eigenlijk iemand uit de familie van Lodewijkmeter op dat scootje. En Siete is familie van Sietemeter. Oh, hij dus een van de DNA-foutje. verkeerde meter. Ja, het Huzumer scootje is gewoon heel bijzonder. Die hebben in een notulen opname dat er iemand vanuit het laag van Lodewijkmeter aan het helmhout zitten mat. En als dat net ken, om de een of andere reden, dan mag er voor 2 jaar een oren in het helmhout zitten. En dat is in dit geval de Sietemeter. Hij had ik echt tas zijn voor 2 jaar en net langer. Hij wil ik net langer, want hij is in 2000 denk ik om de reden ophouden dat hij het eigenlijk wat te druk hier om dit erbij te doen. Maar hij wil ik net dat er maar tretjes scootjes starten dit hier. Dus maar de komst van Sietemeter is Huzem er gelukkig gewoon bij en hebben we 14 scootjes hier. Maar en intussen wordt er iemand uit het laag van Lodewijkmeter kleerstand. Oh, dat is op al... het IFK-scootje de takkomst. Oh, kijk, dus die hoeft net makkelijk te worden nog. Nee, de zoon van Johannes Meter, die skippert op het IFK-scootje de takkomst. Ja. Om het vak te leren. Een hele goede voorbereiding. Ja. En denk ik wij weer even naar de wedstrijd. Want we leren de sirenes al. En dat is net voor de hulpdiensten, maar voor de mogelijke oorwinning. De eerste oorwinning van de jouwer zonder een lotting. Laten we dat erbij zeggen, want ze hebben wel eens een eerste plakje gehad. Want zij gaan nou het laatste Lietse kruisrakje in. En dit is wel fantastisch hier. Daar rechts zullen we het starteiland. En links ervan laat de startkort er best in wat vlagen in het wetter. En daar, als je boppen het jouw te scootje, nou zullen daar laat die startkorter. En door die denkbeeldige lijn, nou dit kan gewoon net meer misgaan. Nee. Nou is even een gezichtsuitdrukking. Ja, de Zwurdeman die kan al wat geniezen. Rienders nog net. En dat mat ik net. Nee, bijt ik nog net. Stoïcijns, zoals altijd. Ja, het gaat nou om een tonnen. Daar is de jouwer dus al omheen. De sil aan zijn zit kloppen op het dek. Ik weet net, misschien verjitten ze het wel, want dit is voor hun natuurlijk een verschrikkelijk... Hij is er nog net zo vaak die. Nee. Nee, ze hele stadige draai. Op de finish. Nou. Hier de startkotter daaronder in het beeld. De Hollandse vlagen en daar links op het helemaal de Frieske. En nu krijgen ze de wind te pakken. En nou is en ook gaan ze draaien terug in. Hier, we hebben ze mooi in beeld. We kennen ze de en een mooie windvlaag. Ach man, prachtig. Ja, nee, ze verjet het net. Wel. Ja. Precies maar zo'n grauwe beul op die krijgen. Het is fantastisch mooi. Het is toch altijd voor sommige skippen is het extra speciaal om eerste te worden. Dit is hun nog net zo vol aan. Rinus de Jong van de Jouwer. Eerste op grauw. Fantastisch om te zien hoe blij dat ze ik ben. Ja, Rinus had zijn bril op. Maaike zit ik al bij hem aan boord en zal mooi hem praten. Dan jaren we de blitzkip ik. Maaike van der Hoek.
Ja, ze ben je uit de skroem, jongen. Rinus de Jong die krijgt nog even een dikke kroepje. Ik denk dat ze zelfs emotioneel binnen. Het is ongelooflijk. Wat een dikke tuutjoen. Er wordt nog even een goed look wezen. Oh, het is echt prachtig om te zien. Je bent er gewoon emotioneel van, hè? Lokweesje, Rinus de Jong. Dankjewel, hoi. Wat is dit voor uw winning? Nou, dit is onvoorstelbaar. Hey, dit beleef je net zo vaak, zo. Alle macht en wat een mooie wedstrijd. Niet net zo'n hele beste start. En toen ben we eigenlijk een stuk met Futzield. En dan kregen we een vrij mooi en een lange slag op bakboord. En ja, gebeurt niks. Even strik even. Wat met heel, jongens? Ja, want er kwam dus het vijfde plakje bij. Helemaal naar voren tafaat. Ja. Hoe hem dat ding je? Ja, je zag een wedstrijd zield. En een goede slagen met ziekje. En ja, we rennen ik heen. En hut. Dat kost ook een goedje in. Dus ja, ze rennen. Onval. Ja, je hebt gewoon goed de verdediging in. Ja, je kon naar de winkel wel hebben, maar die steken heel wien en verder wien naar onder zo'n verschrikkelijk gehad. Dat we raken hem eigenlijk net kwijt. En nou, ja, dit steekje wel, dat ja, prachtig. Ik zucht dat er zuiver wat emotioneel om de best. Tuurlijk. Dit is eigenlijk de eerste keer dat ik eerst ben op zo'n manier. We hebben een keer op een veenhoop. Ja, dat was puur gelukzielerij. En nou, zou winnen? Ja, helemaal geweldig. Heb je jou er ooit jeder woen op grauw? Geen idee, dat doe ik in net de seizoen. Echt net. Ik zie het niet even wat te bedenken van is dat je ooit jeder bad. Maar we kennen gewoon het net bedenken, maar dat Nee, stoot het al net bedenken. Ik zou het net weten, dat misschien het Band het weet, maar ik weet het net. Ja, want ik even nu bij Sprutsen, bij Kramer is die nieuwe adviseur dit hier. Dat doet met hier vertuten? Ja, hartstikke. En dat hele voorseizoen eigenlijk al. We kennen super vrienden elkaar, we praten zo onder de wedstrijd. En dat werkt fantastisch, ja. Echt, ik ben er hartstikke weer mee. Waarin vult hij die jongen? Nou, vooral in de slagen. In de wedstrijd zie je de windje in, zeg maar. En nou, op bepaalde momenten draaien. Dat kent er fantastisch. Dat is echt helemaal geweldig. Ja, prachtig mooi. Nou, je hebt nog 2 weken te gaan. Deze hem binnen. Goed vieren, jongen, tegen. Daar ben je zeker even een pin nemen. Ja, hij is vrij, dus dat kan wel in je laaien, nou. Ja, geweldig. Prachtig. En houd dit vast voor de rest van het kampioenschap. Zeker voor, ja. Echt weer, daar gaan we voor. Hartstikke bedankt. En geniet ervan. Gaan we zeker van. Doei, bedankt. Jong, dus van nou de oerrol tussen het scootje van de Jouwer wint hier op grauw. De Jouwer als eerste voor de finish. En een verschrikkelijk blijde Rinus de Jong, zeggen we. Maar daarachter is ik al binnen al volle meer scootjes voor de finish kwam. Ljouwert is als tweede voor de finish gaan. Maar Grauw daarachter als derde. Op een vierde plak Jennewoud, 5 Akrum. En we zien hier het lemste scootje dat zesde wordt. Dat binnen de size die het op dit stuit. Tro de finish binnen. Het Jereveen en Snits komen daar ik gewoon die zullen als zonde en achtste finishen. Verwacht je net dat Snits nog een onvalslag doet. Dus ik screw het op. Jereveen op zo'n en Snits op 8. Ja, en dan met de rest er nog omkomen. Er zit aardig wat verschil tussen de noemers Ian en de noemers Les. Dus dat zit wel even worden. Hier nog eens even een hele gelukkige Rinus de Jong. Ja, het is een stoere man, maar ik een hele emotionele man. Dat heb ik al een paar keer mooi maken. Prachtig om te zien. Soms zit er ik bij Sido. Zit ik mooi onboord. Ja. Jervin zeggen we daar nog correct voorbij scoren. Dus ik hoe de finish kwam. Sande is Jervin worden. Snits achtste. Ja, het finishing gaat gewoon terug. Drachten komt erom. De debuterende skipper, nou, doet het ik heel best. In die allereerste wedstrijd, njogende worden. Nou, prima. Hatem Hoekstra. Hier dadelijk als njogende hoe de finish. Nou, even zien naar die oren debutanten. Jasper Visser van der Lemmer is dus zesde worden. Ik heel best. Hatem Hoekstra njogende. Ja, Langwaar is zelfs ik, want debuteerde Andries Brouwer. Leidt op dit stuit op de half de plakje, maar mat nog finishen zelfs, dus dat kan ik nog wel veroorjen. Hier gaat Hatem Hoekstra. Die Friese vlaggen
En als de Noors der voorbij is, dan gaat hij over de finish. Het schot, ja, had hem. Iederik. Ja, dan wordt het eventjes. Voordat het volgende scootje eronder komt. Zuidwesthoeken. Zil dat dan wezen. Staren, Auke de Groot. Die wordt hier op grauw. Ziende. Daarachter zien we Langwaar. Andries Brouwer, de debutant van Langwaar. Ja, Zuidwesthoeken geert de oerdefinish. Die scroeven we op het ziende plakje. En dan hebben we hier toch bij Grauw een hele mooie wedstrijd, jongen. Werd van alles in het werd een heel soort wisselingen wien. En dat maakt het zo'n wedstrijd ook mooi. Dat je net deze keer als iemand er wat uitrent van nou die zal je het wel eerste worden. Nee, het is strijdbleun van begin aan het eind. En weten we dan zeggen dat die start zo verschrikkelijk belangrijk is. Ja, dat is ik zo. Maar we hebben toch jongen dat ik na die start nog wel een heel soort wisselingen plak vond. Grauw als ziende om die eerste hege tonnen. En uiteindelijk als derde finishje. Ja, dat is, dan kun je wel zeggen dat je heel het zielt. Die hebben misschien wel het hutste zielt van alle jaar. Als het een tijdrit wezen zou. Maar dat is het gelukkig net. Zuidwesthoeken is krijgt als het ziende oer de finish kwam. En nu als all of the get Langwaar oer de finish. Ja, ik Langwaar. En het is zelfs heel nieuwsgierig om eventjes te jaren wat Douwvisser van Grauw van deze wedstrijd vindt. Van tevoren dus bestempelen worden als de grote favoriet. Ja, dan maak je het weer, maatje. Meestal kennen dat ik. Maaike is bij hem aan boord. Hij is dus goed treden worden en het een enorme inhaalrace dien. We jaren dadelijk zijn verhaal van de wedstrijd. We staan hier op het scootje van Grauw bij Douwevisser op het thuiswetter Grauw bij de SKS. Douwevisser, te redden. Klinkt die daar mooi lokweensje? Is best tevreden of is hij een beetje zoer? Nee, je kan soms ook heel blij wezen met een treddenplakje. En nou is het een beetje dat we zield hebben, want het begin weer net super. Ik geloof dat we op een gegeven moment 1 achter ons zien. Dus daar ben we fut komen. Maar ja, wat we altijd zeggen, gewoon vechten voor elk plak. En het schip doet het geweldig goed. En de start die mislukte helemaal. Kan gebeuren. De eerste start weer volgens mij super, maar toen weer er wat te betekent. De tweede start weer waardeloos. Kan gebeuren. Die starten, daartussen terug, ging er ik nog een man van hem op boord. Tammo, je adviseur ook. Je houdt dat dan ik even een knak in de holle dostings van, we hebben er al even bij? Nee, totaal niet. Tammo lag in het water en Tom omheen. En hij weer mooi fris daarna. Maar dat is niet leuk natuurlijk. Dat die tweede start wat minder goed wij kwam hier niet mooi te krijgen. Nee, dat weer toeval. Ja. Toen ging je hem wedstrijd uit de start, maar te redden oer de finish. Hoe zielst u in deze vloot samen naar voren? Ja, het schip doet het heel goed. Dat gevoel hier de hele week wel. Vooral met deze wien. Ja, we hebben ons strijden geweest. Overal voor de wien. Onder de wien. Het moet ik even mooi zitten natuurlijk. Maar als er goed erin staat, zit het ik vaak mooi. Nou ja, en we zien het nummer 1 en 2 komt. Dus het weer geweldig. Was dit een mooie wedstrijd, gewoon treden over de finishlijn. Dat kist wel goed het kampioenschap mee in? Zeker. Nummer 1, jouw lauwe 2, wij rijden. Top. Ja. We geven maar een goed gevoel van het wetter al. Zeker. Het eerste plak is mooi, maar voor de verhoring is dit ik wel eens leuk. Ja. Ja, voor de verhoring is dit ik wel eens leuk inderdaad. Maar ik kan me niet denken dat eerst op Grauw het mooiste plakje was hier. Tuurlijk, maar ja, ik zou staat, dat lukt net altijd, wist wel. Dus, er zijn 14 die het goed gaan willen. En het lukt dus vaak wel, nou mislukt het even. Maar ja, dan moet je gewoon nog net eens uithalen, gewoon holle skin houden en voor elk plakje strijden. Ja, we hebben maar dracht nog strijden geweest, maar lang waar. En ja, maar die man hier haast nog het meeste moeite. Ja, en als ze dan kwijt bent, dan vaast niet voor het daar. En die horen die ook wat maar met elkaar forsen.
ja, daar kunnen wij weer van profiteren. Dus nee, dit week een hele mooie middag. Ja, het is ongelooflijk hoe steun ervaring vast. Natuurlijk. Maar dan is toch, hoe haast je de holle cool? Hoe blijft je rustig? Ja, dat is net zo moeilijk. Je bent wedstrijdzieler, wist je wel. Dus je schakelt je direct. Dit lukt net. Oké, nou, dan hebben we naar de volgende situatie. En het beste weer uitzenden te halen. Moeilijker is het net, eigenlijk. Nooit ergens in hang je bloeien. Dat heeft totaal geen zin. Iets mislukt, nou, wat in de volgende kans. Nou, geniet van die derde plak. Een hartstikke mooi plak, nevens mij hier op Grauw. En op naar het vierde kampioenschap en de feesttinten misschien voor jou. Zeker. Juist weer een betiert op het bord, nou nemen we even niet iets meer. Goed zo. Geniet ervan. Dankjewel, Douwe Visser van Grauw hier op het wetter van Grauw. Douwe Visser heeft altijd een verhaal clear na de wedstrijd. Weet precies wat er dien het en wat er goed dien het en wat er minder goed dien het. Dus Jurgen Tusken dat de allerlaatste hoe de finish komt, dat is de hele mannen. Daarvoor zie je het nog Huzum op het trettende plak en wat zijn 12e. Ja, dat weer een hele spannende finish nog, maar als ik het goed bezoen heb, dan weer wat zijn echt 12e en Huzum weer trettende. En daarmee hebben we de uitslag helemaal op kaart. De Jouwer 1, Ljouwer 2, Grauw 3, Jennewoud 4, Akrum 5, de Lemmer 6, Jereveen 7, 8 Snits, 9 Drachten, 10 Zuidwesthoeken Starum dus, Alve Langwaar, 12 Wadsijn, 13 Huzum en 14 de hele mannen. Dat weer de eerste wedstrijd van het SKS kampioenschap 2024. We gaan er even tussenuit. En dan komt Arjen Werom, mooi uws analist Roelof Bouwmeester. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. In 2013 richt ik met een groep vrienden Welcome to the Fitted Zone. Het groeide uit naar iets wat heel veel waarde had voor duizenden mensen. En voor mij. Het werd een plek waar ik vrienden voor het leven maakte. We wilden nooit meer naar huis. Als het hier op een festival kon, dan kon het toch ook in de echte wereld werken? Maar wij wilden niet geld verdienen, we wilden geluk verdienen. Weet je wel? Op een gegeven moment werd die energie steeds minder. Dat voelde ik gewoon, omdat ik alleen maar met shit bezig was. Ik was gewoon een beetje de minister van shit aan het worden van Welcome to the Village. Het festival bezweek onder regeltjes van anonieme juristen en mensen die riepen Not in my backyard. Ik snap niet dat iets als Welcome to the Village niet kan bestaan. En dus gaan we op onderzoek uit. In gesprek met mensen over waarom het er niet meer is. En hoe het dan morgen verder moet. Omroep Friesland presenteert het SKS Scootjeseizoen. Het SKS Scootjeseizoen. Van sneun 26 juli aan, alle dagen live op al uw kanalen. We houden je de hele dag vol slijn op echten. En jongens, de keervetting op tv. Scootjeseizoen bij Omroep Friesland. Simmer in Friesland. We komen eraan. Oh, wat een klapper. Oh. We zullen wat nice van. Op alle wedstrijddagen van het SKS-kampioenschap komen wij met de Omroep Friesland Scootje podcast. En de meesten die zeggen nou al, oh, wat een klapper. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Het jouwste scootje, de Oereltuus, wint de allereerste wedstrijd van het SKS-kampioenschap hier op het wetter van Grauw. En we zullen nu analyseren, dat doe ik vanzelfs mooi, Roelof Bouwmeester. Nou Roelof, ja, eerst maar eventjes, de laatste jaren woon haast altijd Grauw. En we tochten Grauw zit er absoluut net bij. Hier een dramatische start, mag ik dat zeggen? Ja, nee, absoluut. Ze zeiden het zelf ook al. De start weer gewoon heel min.
En dan zie je op een gegeven moment zelfs Olfde bij de tweede tonnen volgens mij. Bij Fiefje, nou ja, even een beetje oerdreur, maar na een minuut zei de Stouw al, nou ja, één ding is weer, Grauw wint je het net. Ja, dat weer haast nog iets te voorwaardig. Nou ja, we zeggen het vaak, hè. En je wordt weer volledig hoor. Want wat we heel vaak zeggen is, start belangrijk, eerste tonnen spannend en daarna valt de wedstrijd een beetje in zijn plooi. En dan toch van, nou, Jenne Woord heeft een goede start, die maakt het nou gelijk een hele goede kans. Ja, absoluut. Maar ja, gelukkig, maar wil ik zeggen, wie het helemaal oors dan dat ik op dat moment toch, dat weer een fantastische wedstrijd. Er zitten kansen in, er zitten scootjes in die kansen creëerden. Er zitten scootjes in die maar akkoord het gevecht omgingen, werd er zo langzaam werden, waar oren we van profiteren konden. Dus een fantastische wedstrijd, jongen. Wat maakt het dan oors en zoors? Hoe koer dat dan, stapvolle wisselingen? Met name toch het hele lange cruiserek. Nou, en de tafvoeging die ze die in haar is om nog een lietstukje voor de wien. Dan weet ik net hoe dat moeilijke werd te gieten. Maar dat cruiserak is nog langer worden. En daar toch zitten kijk 2-3 extra klapjes in het begin in. Komen de scootjes een beetje uit fase, zodat het dan zo mooi hiet. Dus in plaats van dat ze alle precies achter elkaar zielen, mooi 1 of 2 klapjes, moesten ze nou 4 of zo'n keer door de wien in zo'n cruiserak. Ja, en dan krijg je het ritme van de wien en de kansjes en dan komen de zielers boven dromen. En dat zeer stiekem ik wel als goed just in die lange cruiserakken, de scootjes die we voorhouden zijn, Grauw, Jouweren, wie vind ik Ljout, heel sterk. We komen elke keer voorop. We komen Heerenveen in mindere mate. Snits die het eigenlijk echt heel goed maar kwam bij de Bopperste Tonnen 2 keer ongelukkig uit of weer wat voorzichtig. Het is een beetje, hier wat mij betreft, iets assertiever wezen mocht er. Maar ik denk wel dat de scootjes die we voorhouden sprutsen, dat ben wel de kampioenskandidaat. Dat hebben we Joort was jongen. Ja, maar nou, één naam neemt nou nog net en dat is Rinus de Jong, de winnaar van de midden. Ja, ik dacht, daar komen we nog bij. Maar ja, fantastische wedstrijd. Start net goed. Wist hij zelf ik, stuurboord eruit, vrije wien. Maar wat ik sowieso hartstikke mooi vond om te zien, wat ik vorig jaar net zo volle van seizoen had, wie in de lietse tussenklapjes. Dus heel vaak zien we op deze nauwe wetters, de scootjes die moet je de slagen ook. Je naar de wal, zo min mogelijk door de wien, want het kost alleen maar snel, hier doet het maar net. Maar nou dienen ze dat wel dat lietse klapje. De wien draait, we profiteren ervan. Laatste cruiserak, Ljout gaat stag, dat is dus concurrent. We beginnen er mooi. Het straalt dus zo volle vertrouwen uit. Komt dat echt misschien toch de nieuwe adviseur bij het Kramer? Want hoe kost dat in? Hoe belangrijk is bij het Kramer? Hoe belangrijk is de adviseur de nieuwe adviseur van Rinus de Jong? Ja, wij kunnen het hier wel natuurlijk moeilijk inschatten, maar hij zei het zelf al. In het voorseizoen, we gaan een goede klik. Ik vertrouw erop. En als hij dat zei, dan is het super belangrijk. Want de skipper die is druk genoeg maar dat skipsturen. Dat maakt precies, dat maakt vielen. Die maakt net te vol om hem heen zijn. En als er dan 2 eigenhaars die gewoon over het wettertje, een keer naar links, een keer naar rechts en dan vertrouwt hij, ja, dan is het een hele grote waarde. En ik denk dat we Joert het begin zien daarvan. Want vorig jaar leeuw ik net dat ze worden maar in één keer een tussenklapje, in één keer een heel kwaad klapje. Ik had net jij de jongen, dat straalt gewoon. Ik zeg het bij hun en ik zeg het bij Ljout en bij Grauw. Ja, dat straalt gewoon heel volle vertrouwen uit. Als je dat waren, maar zo weinig wien. Ja, dat is mooi om te zien. Ja, wie de tweede overwinning van Rinus de Jong, maar het jouwste scootje, de Oereltuus. De eerste wie op een veenhoop. Nou, dit is echt, want ja, dat is natuurlijk mooi. Maar de lotterij is misschien toch wat makkelijker misschien. Hè. Nou, echt een zielerij. Zo'n je deze kinderen klinkt misschien een beetje onderbiedig. Rinus de Jong, gewoon net nooit denken. Gewoon dwan wat bij een Kramer zei. Nee, dat klinkt veel te oneerbiedig. Want hij is de baas van het skip. Hij moet het team sturen. Maar iedereen moet wel zijn taak doen. Dus je moet goed uitpraten en dat is het dan. Wat binnen momenten dat ik de beslissing maak en wat binnen momenten dat de verantwoordelijkheid volledig bij mij ligt. En dan daar ik op vertrouwen. En dan ik achterhoud, als een keer in de verkeerde, vooral net in de verwijtende stand. En wie dan krijg ik van Grauw. Nee, dingen gebeuren en verder. Ja, en wat dat Joert, dit maakt zo volle energie aan. Ja, het is juist hoe ze over de finish komen. Fantastisch om te zien. Emotionele ontlading, weer een prachtig moment natuurlijk. De favorieten hebben we al hier besprutsen. Waar valt dan een beetje aan? Is dat Heerenveen? Op basis van alleen nog deze wedstrijd, het is natuurlijk wat voorbarig. Ja, en dan wil ik oppassen voor scorebordjournalistiek. Maar wat mij een beetje chinvoel bij ze is de manier waarop ze zielen. En wat ik bedoel is, je kan ik krijg het woord dominantie. Hoe bepaal je, waar stuur je boord heen? Hoe positioneer je ten opzichte van oren? En dan zie je bij Heerenveen dat ze wat grof winnen. En met grof bedoel ik, ze gingen ze nou omheen in een romrak. En dan liep het wel van, we hebben besloten, we gaan omheen, we zullen omheen. In plaats van, bouw even die snelheid op, neem die gong voorzichtig mooi omheen. Dat is juist bij Grauw, dat zeg ik bij Ljout. Broek die snelheid en dan kun je omheen. Het lieke wat te grof is het juiste woord. En bij Snits weer dat wat minder, maar die ging 2 keer, ik denk, heel voorzichtig bij de bovenste tonnen. Dus die 2 voelen een beetje chin.
We hebben de uitslag nog één keer voor de volledigheid volledig op kaart. De eerste wedstrijd dus hier op het Wetter van Grauw. De grutske winnaar, dat is natuurlijk Rinus de Jong met het jouwste scootje, de Orel Thuis. Voor Ljouwert, dan komt Grauw met Douwe Visser. Prachtig, heel vanuit over de plak naar voren ta. Veen, dan komt Jenna Woord, 5 Akkerum. 6 de debutant, Jasper Visser met het Lemster scootje. Zoon, Jereveen, 8 Snits, Jappie Visser, 9 Hattem Hoekstra, die horen debutant van Drachten. 10 de Zuidwesthoeken, Olve Langwaar. 12 wordt zijn, 13 Huzum en 14 de hele mannen. Dat is de uitslag van deze eerste wedstrijd op kaart. Als we nou 1 wut op deze wedstrijd plakken matten, wat zou dat dan wezen, Rolof? Ja, verrassend toch wel. Verrassend hoe mooi die wedstrijd valt. Ik ben net verrassend dat de scootjes waarvan het verwacht is aan Gordian. Geen probleem bij de eerste tonnen. Hier ik verwachtte, maar gebeurde net. Er werd best wel netjes sealed. Dus ja, mooie wedstrijd. Zeker een mooie wedstrijd. Verrassend is misschien net het goede woord. Verrassend mooi hier de Wijzemaat. 12 woorden maatje van. 12 woorden, nou ja, dit smaakt het naar meer natuurlijk. Dankjewel Roelof. En zullen Azen nog naar onderen ta. Want dan nemen we nog een podcast op. En die komt dan zo gauw als mogelijk. Joert, ik denk jou achter komt die online onder oren via Spotify. En ook wel via de kanalen van Omroep Friesland. Dan zullen we nog napraten over deze wedstrijd. Maar nog een heel soort oren smeuige details. Zei het Roelof mij ook al tas zijn. Ons hier dus deze allereerste wedstrijd hier op Grauw. Maar die mooie winnaar, de Orel Thuis, het jouwste scootje van Rinus de Jong. Manje, dan ben we er weer. Dan zitten we bij de Veenhoop voor de tweede wedstrijd van het SKS kampioenschap. Maar wat hebben we al een mooie wedstrijd zien. Graag ontmanje. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rasma, FB Oranjewoud, Rabobank en HMA Service en Auto's. In 2013 richt ik met een groep vrienden Welcome to the Fitted Zone. Het groeide uit naar iets wat heel veel waarde had voor duizenden mensen. En voor mij. Het werd een plek waar ik vrienden voor het leven maakte. We wilden nooit meer naar huis. Als het hier op een festival kon, dan kon het toch ook in de echte wereld werken?